zijn jouw vuurtoren in dichte mist. Wij zijn. Leuk dat je luistert weer naar Dik voor elkaar. Fijn dat de topshow, de podcast over de club die langzaam overeind krabbelt met Skeeter Stuart, de grote schrijver. En wat is het toch een topnummer, hè, dit? Ja, ja, ik heb maar de helft gehoord, maar het zit weer gelijk in mijn hoofd. Ja, hè, ja, dan lag ik weer de hele dag fluitend over die main met dat liedje van die stage line. Het is een oorworm van hier tot Tokio. Hè? Ja, en wat een timing was het ook. Ja, hij heeft hij gevoel voor. Heeft hij echt gevoel voor. Hij was iets te snel met de Prisca Believers. Ja, af en toe, ja, dat kan. Dat nemen we voor lief. Maar normaal is hij een beetje zoals Johan Derksen vroeger met die covers van VI was. Zo precies op het juiste moment stond de juiste speler erop. Echt, hè? Die dan op zondag 3 keer scoorde, dan stond woensdag stond die gozer erop. Ja, dat klopt, ja. Dat had hij altijd. En als we er geen verhaal van hadden, kwam hij alsnog op de cover. En zo hoort het misschien ook. Een klein rubriekje. Maar dat werd hij in ieder geval genoemd in het blad. Ja. Maar ja, wel op de cover. Ja. Daar gaat het om, hè? Ja, daar gaat het allemaal om. Maar ja, doen, Sjoerd. Oh, ja, hij staat. Ja, hij moet al die techniek moet hij doen. En niet alleen de audio, maar ook op je video. Ze moeten zeker weten dat hij echt op je telefoon staat. Is? Ja, nou, die heb ik. Dat ik heb hier een koptelefoon. Maar die heb ik al vaker op. Oh ja? Wat is dat voor een supersonisch ding, joh? Nou, vind ik juist niet. Een beetje, ik vind meer Morg from Ork of zo. Nee, dat is juist heel hip. Ja? Oh, sorry. Ja. Het zijn de AirPods, maar dan de Max, de koptelefoonversie van. Ja, de AirPods die je eigenlijk in je oren stopte. Ja, en AirPods. Maar dit zijn, die krijg je niet in je oren. Oneer. He? Oneer. Oh, dit is een oneers. In-eer en on, denk ik. Maar ja. Je vindt dit fijner? Ja, maar ik heb hem al heel lang. Alleen ik heb zo'n kabeltje. Ja, het is heel technisch en niet interessant. Maar goed, ik heb zo'n kabeltje gekocht. Een koppelstuk dat je ertussen kan doen. Normaal is hij alleen Bluetooth. Ja, dit is echt inderdaad heel oninteressant. Ja, nee, maar dat is want anders met Bluetooth werkt het niet. Ik heb ook wel eens met een Bluetooth koptelefoontje opgehad. Mensen willen over jouw laatste nieuws over Feyenoord horen. Ja. Dan ga je over. Niet? Is er geen nieuws? Nee, ik ga het zo niet weten. Nee? Nee. We hebben een goed weekje gehad, toch? Als Feyenoord-volgers. Nou, goede resultaten, zou ik zeggen. Ja, nou, dat begint goed doorheen. Je bent er goed doorheen er zijn wel een paar positieve dingen. Ja. Maar we hebben toch eerst wat de huishoudelijke mededelingen te doen, natuurlijk. Ook wij staan even stil, natuurlijk, bij het overlijden van Johan Neeskens. Ja, natuurlijk. Johan Segundo. Ja, natuurlijk. Ik bedoel, het is niet onze gewoonte om in de Feyenoord podcast elke overleden Ajax te herdenken. Want daar zijn andere podcasts voor. Zeker. Die maar dit is natuurlijk een categorie die eigenlijk het hele club gedoe overstijgt, zou ik zeggen, Johan Neeskens. Zeker voor onze generatie. Ja. Ik denk als je de straat op gaat en je zou zeggen van alle Ajax-ieden die er ooit geweest zijn, wie zou je nou? En je mag er één kiezen. Die of je had, moet er één kiezen. Die spelen? Ja, 100% dat iedereen Neeskens kiest. Tuurlijk. Misschien zelfs boven Cruijff. Die heeft het natuurlijk ook al zelf al echt gedaan. Ja, dat denk ik ook, ja. Het is ook niet van niks dat Van Hanegem het zo goed met hem kon vinden natuurlijk, hè? Ja, je moet je voorstellen dat je dat zo'n middenveld elke week hebt met Van Hanegem en Neeskens. En Wim Jansen. Ja. En door de tegenmoed. Ja. Dat je dan net een 18-jarige frelle linksbuiten bent die net is gepromoveerd naar de Eredivisie. En je staat in die tunnel, je kijkt naast je en je denkt bij jezelf, ja. Ja. Zie ik dat nou goed? Ja. Nou, je had prachtige beelden, zag ik nog op. Want je gaat meteen weer op YouTube kijken, natuurlijk. Dus je had dat filmpje van Hunt voor de dinges, hè? Hunt voor de bol, toch? Heette het? Zoiets. Ja. Dat heb jij natuurlijk jaren geleden al aanbevolen. Dat kwam weer voorbij. Maar ook beelden van Hanegem en Neeskens tegen elkaar. Ja, Barcelona. Ja. Daar moet eigenlijk van die muziek van Rogier van Otterlo onder. En dan in slow motion afgedraaid. Dan is het helemaal compleet, hè? Ja. Dat is waanzinnig, die beelden, ja. Ik zag ook weer nieuwe dingen. Ik zag voor Edwin Winkels had het volgens mij als eerste getwitterd. Die beelden van hem op het balkon in Barcelona. Als die in tranen. Als dat publiek. Ze hebben dan de Europa Cup 2 of zo gewonnen. Mm-hmm. En dan begint dat publiek zijn naam te scanderen. En dan. Hij weet dan al dat hij weg moet bij de club, maar hij wil niet. En hij is dan. Nou, niet een beetje in tranen, maar hij kan bijna niet meer op zijn benen staan van emotie. Hij wordt ook echt afgevoerd. Ja. Niet weggeleid, maar echt als een soort. Had ik ook nog nooit gezien. Bijna populairder dan Cruijff daar, hè? Ja. Als je zag hoe die Spaanse sportkranten dat ook allemaal weer doen, hè? Mito Barcelona, op de cover allemaal. Ja, geen twijfel over mogelijk. Ik zat bij Voetbalpraat met onze grote vriend Kenneth Perez. Maar de dood van Neeskens is dus in heel de wereld, is dat wel binnengekomen, maar behalve in Denemarken. Ja, hoe kan dat nou? Ja, nee, daar kennen ze alleen Cruijff volgens Kenneth. Hoe komt hij daar naar bij? Ja, weet ik veel. Ja, zeker in Hutten, waar hij woont, in het einde van het dorp,
hebben ze misschien nog... Ik zeg, ja, maar Kenneth, drie Europacups gewonnen, twee WK-finales. Houd toch op, man. Nederlandse voetbal op de kaart gezet. Er ging een schok door de hele voetbalwereld, van Argentinië tot... Ik heb in taxis in Salta gezeten, ik ben in het noorden van Argentinië. Ja, waar kom je vandaan? Nederland. Oh, Cruijff, Neeskus van Hanegem. Ja. In Melbourne, ja, en noem het allemaal maar op. Ja. Overal ter wereld kunnen ze die ploeg zo opdreunen. Je hele leven, inderdaad, maak je dat mee. Je maakt dat ons gewoon hele echt mee, leven. Dat is niet gelogen. Nee. Dat is, je weet niet beter, of vanaf je vakanties je, met je ouders in Spanje. Tuurlijk. Tot aan, inderdaad, als je nu in een taxi ergens instapt. Dan bij een oud, zo'n oud taxichauffeurtje. Er komen er wel een paar bij. Van Basten komt erbij, Gullit komt erbij. Komt erbij. Ja. Maar nee, zeker joh, dat is ongelooflijk. Maar totaal Kennedy, onbekend in Denemarken. En hij bleef dat ook volhouden, neem ik aan. Want ik mag toch wel hopen dat jij enig tegengas hebt gegeven. Of was dat van verbijstering daar? Ik heb gezegd wat ik nou tegen jou zeg. Ik zeg, nou ja, dan zal het allemaal aan mij liggen. Maar overal waar ik ter wereld in de taxi heb gezeten. En ze horen Nederland. Oh, Cruijff, Van Hanegem, Neeskens, Janssen. Sommigen het hele elftal. Maar Neeskens altijd bij de, in de top drie. Ja. Dus ik zeg overal ter wereld, behalve in Kopenhagen dan. Ja. Ja, wat moet je dan wel zeggen? Ja, nee, maar je kan wel eigenwijs zijn. Dat is ook leuk aan hem. Daarvoor kijken we naar hem. Maar je kan ook even één stap te ver gaan. Dit is een beetje een gekke opmerking. Dus vroeg naar hem wel, wie is nou de beste Deense speler alle tijden? En hij dacht wel Michael Laudrup. Ja, ja. Ja. Ja, dat dacht ik ook. Maar je hoort ook wel eens Morten Olsen en zo, hè? Simonsen natuurlijk. Simonsen. Daarvan moest Neeskens weg volgens mij toen bij Barcelona, omdat Simonsen kwam. Simonsen kwam, klopt, ja. Ja, ze mochten maar twee buitenlanders. Ja, hij accepteerde het ook, hè, toen Simonsen kwam en ging hij weg gewoon. Ja. Ja, ik heb hem natuurlijk alleen meegemaakt als voetballer, natuurlijk eventjes bij FC Groningen nog. Toen was hij heel jong. Nou, dat was wat. Johan Neeskens kwam terug naar Groningen. Ja. En terug bij Oranje, dankzij Kees Rijvers. Ja, die is een beetje halen in Amerika. Ja, ja. Ja. Schitterende foto's van Robert Colette, volgens mij. Dat het kleine mannetje met die geruite pet daar bij die grote Nations staat. Dat was ook een topman, die Robert Colette. Nou, inderdaad. Vooral omdat hij helemaal niet van voetbal hield. En de mooiste voetbalfoto's prachtige maakte. Prachtige foto's. Ja, met die man, ja, dat was natuurlijk... als kleine jongen las je die VI. Je later ging gewoon met hem op reportage. Ja, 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 ja. De aardigste man die er bestond. Zeker, hè? Ja, een gentleman. Gentleman. Heel gek tussen die een beetje losgeslagen wilde fotografen. Enorme handen, dat je dacht, hoe enorme klauwen, ja. Snel dat knopje van die camera ingedrukt, joh. Ja, ja, ja. Hij maakte de prachtigste foto's. Dat was echt een onwijs aardige man, maar ook, ja, ook wel weer echt een fotograaf, hè? Ja, maar ik vond hem niet... Ja, aan de ene kant wel. Van, dat geobsedeerde. Ja, tuurlijk. Ik kon alleen maar lullen over 1000 zeker, Aza, 3 Lux. En dat je dan afsprak bij de grens, bij Hazeldonk, voor een of ander toernooi in Toulon of zo. Dat is toch even 9 uur rijden. Dat hij zei, jongen, we gaan heel rustig. We hebben alle tijd van de wereld. Gewoon op het gemakje erheen. Nou, en dan reed je België in en dan verdween je uit. Dat zicht met 200 per uur. Ja, ja. Hij was heel geobsedeerd door, dat weet ik ook. Want ik ben ook wel eens een paar keer met hem zo'n reportage gemaakt. Hij kende al die Duitse... al die Duitse kruispunten uit zijn hoofd. Die snelwegkruispunten, weet je wel. Dan ging hij dan, dan zei ik van, ik weet niet, we moesten een keer ergens heen. Ik zeg, en dan moeten we daar nou komen. Toen zei hij, nou, we bij draaihekken... Ja, dan ging hij dat helemaal oplepen. Zwijnpunt of zo. Ja, dat kan, ja, ja, ja. Ja, maar tussendoor maakte hij dan gewoon iconische foto's. En die van Kees Rijvers en Johan Neeskens samen. Zo'n serie, dat zie ik zo voor me. Ja. Een verhaal met die Colette binnen was tijdens het EK in Portugal. Moesten we natuurlijk ook alles met de auto doen. Binnenlandse vluchten ging niet, weet ik veel. Dus moesten we naar Aveiro of Braga. Ik weet niet eens meer waar het was. Maar met Thijsje Slegers erbij natuurlijk. In die auto, Colette foto's maken. Spullen in de achterbak. En had zijn Nokia had hij bovenop die tas gelegd, flap dicht. En wij rijden 5 à 6 uur lang over die Portugese wegen tot aan Albufeira. We stappen uit in Albufeira, hij pakt zijn telefoon. Hè? Dat is ook gek. Mijn zus Anneke heeft me 136 keer gebeld. Wat bleek nou? Hij had gewoon zijn telefoon niet vergrendeld. Dus elke keer, bij ieder heuveltje, en we reden natuurlijk hard... werd die groene knop natuurlijk ingedrukt met het eerste de beste nummer in zijn lijst. Dat was zijn zus Anneke. Dus die had hij zelf 583 keer gebeld. Dus hij dacht, ja, er is wat aan de hand met Robert. Ja, ze was echt topman, echt een topman. Maar goed, ja, die foto inderdaad in... Maar jij hebt Neeskens nooit meegemaakt? Zeker wel, als assistent natuurlijk van het Nederlands elftal met Rijkaard en als trainer van NEC. Ja. Bijzonder aardige man. Aardig man. Echt een aardige man. Geen enkele kapstone is trouwens helemaal niemand van die generatie. Nee, dan hoor je nou niemand zeggen van, oh god, wat waren we goed. Nee, maar ik ken sowieso... Ze vonden allemaal ik ken dat sowieso... het beter. Het kon altijd nog beter. Ja, weet je wel. Ja. Ik ken sowieso eigenlijk weinig echte topspelers die arrogant zijn in Nederland. Zeg maar van die gouden generatie en daarna. Wie is er nou arrogant? Ik vind niemand. Nee.
Koeman niet. Die mensen hebben allemaal staat van dienst. Generatie niet. Helemaal niet. Jan Wouters, die schaamt zich bijna als je over voetbal met hem over die successen begint en zo. Dat is zo hebben ze allemaal liever niet. Nee, daar worden ze ongemakkelijk van als je zegt hoe goed ze waren. Maar was er natuurlijk wel een groep toen in die tijd van rond 2000, 98, 2000. Ja. Toen dachten ze wel even dat ze supersterren waren. Ik moet je eerlijk zeggen, met Neeskens, weet je wel, dat staat zo symbool voor een bepaald gevoel. En voor je jeugd en zo. En voor het begin van dat je net van voetbal houdt en zo. Dat, ik had toen die presentatie van het boek van Rob Jansen, weet je wel. Ik hou nou zo van die presentaties. Meestal doe ik het ook helemaal niet. Maar Rob wilde dat graag en die had regie. En dan sta je natuurlijk niet in een van een pannenkoekenhuis met zes mensen die en een van een foute kamerplant. Dat was natuurlijk Waldorf Astoria waarschijnlijk. Dat was nog net niet Ahoy. Nee, er was dan natuurlijk een restaurant in Scheveningen. En Rob had gewoon de hele voetbalwereld uitgenodigd. Werkelijk waar, iedereen was daar. En ze komen dan ook allemaal, hè? Ja, verplicht. Ja. Want, het begon ermee dat hij zei, ik laat Guardiola en Wenger invliegen. Ik zei, ik hoor het allemaal wel. Maar goed, toen ik kwam, toen struikelde ik werkelijk over de voetballen. Weet je, Bergkamp, Koeman, Beenhakker, Jorien, iedereen was er. En ik vond, ik weet niet, het gaat dan allemaal een beetje langs je heen. Maar toen stond ik daar, toen zag ik ook Johan Neeskens daar stond. Toen dacht ik van, dat vind ik toch wel, toen heb ik het ook gezegd, toen Bartje Nolles deed de presentatie overigens. Ja, ik zeg van, ik vind het wel wat, weet je wel. Mijn hele Panini-album bij mijn jeugd staat hier. Maar vooral Johan Neeskens, dat vind ik toch wel een andere categorie. Want die zag je ook nooit ergens. Nee. Zag je, die liet zich niet interviewen of nauwelijks. Hè? Nee. Die zat er maar een beetje in dat Zwitserland. En daarvoor zat hij in Amerika. En hij kwam ook altijd gewoon een beetje mysterieus geweest. Altijd mysterieus geweest, kwam gewoon niet opdagen. Afscheidswedstrijd van Haarlem is hij ook niet geweest. Nee, vlucht gemist, zogenaamd, ja. Dat soort dingen. Ja. En ook iemand die best wel een rock'n'roll leven had buiten het zicht van de insiders wisten het allemaal wel natuurlijk. Ja, ja. Ook in die tijd in New York natuurlijk. Tuurlijk. Ik heb daar met Rijsberg een tijdje geleden over gesproken, over die tijd. Ja, dat is waanzinnig wat die mensen hebben meegemaakt. Ja. Totale waanzin. Dat is de enige club ter wereld die de spelers verplicht naar de discotheek stuurde. Cosmos. Ja. En soms op rollerskates. Ze spelers gewoon, hadden ze een paar miljoen voor betaald. Of misschien geen miljoenen toen, maar heel veel geld. En dan was er in die beroemde discotheek was er zo'n party met allemaal filmsterren. En dan moesten die spelers op rollerskates daarheen verplicht, zonder contract. Dat was van Warner Brothers, die club. Ja, dus dat was gewoon een entertainment club. Nou, je ziet welke spelers daar ook allemaal hebben gezeten natuurlijk. Bij Cosmos. Ja. Ja, joh. Ja, maar goed. Maar het aardige man, Neeskens, zoals ik dan aardig, zeker in de laatste fase toen hij trainer was bij NSC. Ja, natuurlijk zag je hem. Toen heb je ook 4 jaar gezeten en best goed gedaan ook. Ja. En Koeman was ook. Ik vond Koeman, gek gezegd, toen Cruijff overleed, ging ik naar Koeman. Toen speelde Oranje in Engeland die wedstrijd tegen Engeland, uiteraard op Wembley. En 2 dagen daarna of zo. En toen dacht, ga gewoon naar Koeman in Southampton. Want we gingen die Cruijff special maken. Ja. Als iemand iets over kan vertellen, is hij het wel. Dus hebben we daar echt, ik weet nog wel, 2 uur aan de haven gezeten. En de meest geweldige verhalen over Cruijff, wat hij allemaal had meegemaakt, is denk ik een van de leukste stukken die ik ooit heb geschreven. Maar toen zei hij al dat eigenlijk was zijn grote held Neeskens. Ja. Johan Secundo. Daar identificeerde hij zich mee, posters boven zijn bed. En hij zei het bij die persconferentie weer. Dus dat is echt niet gelogen omdat toevallig hij nou is overleden. Nee, maar kijk, daarom hij maakt echt wat los hoor, die Neeskens. Daarom zei ik ook dat die Neeskens overstijgt alles. Want je, inderdaad, hij had de posters boven zijn bed. Maar Valentijn Driessen begon ook menselijke trekjes te vertonen. En toen hij hem naar Neeskens heel werd even gevraagd. Ja, heel even. En die onthulde toch ook dat hij Neeskens boven zijn bedje had hangen. Ja, dus een hele generatie is dat gewoon. Ja. Voor wie hij een jeugdheld is. En daarna moest 911 een doodschop krijgen. Zei hij er wel kort achteraan hoor, Valentijn. 911 vond ik wel een van de hoogtepuntjes van de afgelopen week. Want jij vroeg net van, afgezien dan van de resultaten die goed waren, is dat natuurlijk een waanzinnig schot in de roos. Tuurlijk. En vind ik ook, weet je wat ik ook zo mooi vind? Dat hij bij de club waar het toch, waar we allemaal heel high-tech bezig zijn met tienduizenden afdelingen, dat deze man logenstraft alle logica weer. Waar hij komt gewoon binnenvliegen. Hij traint een half uurtje mee. Hij verstaat de helft niet. Gaat de lijn uitzetten. Hij gaat voetballen en hij is de baas op het veld. Kan allemaal helemaal niet. Zo gaat het toch nog steeds in voetbal, hè? Godzijdank. Als je toch goed bent en dan ga je gewoon meedoen. Ja, maar en ook dan, qua fitheid en zo, hij doet het gewoon, weet je wel? Hij kwam natuurlijk ook wel fit binnen. Hij was ja, maar had wel een vluchtje achter de rug en een hoop commotie en een hoop gedoe. En ik denk, als je het aan de dokter zou vragen, zou hij kwam niet uit Seoul. Nee, maar hij had toch een hoop. Hij had eigenlijk normaal door de wasstraat gemoeten, bedoel ik. Ja, als de dokter had waarschijnlijk gezegd, doe eerst maar een half uurtje.
Even opbouwen. Nou, ja. Nee hoor, geen gelijk spelen. Nee, man, man, die gooit die sirene aan op dat middenveld en voetballen maar. Ja, goed hè. Ja. Heerlijk. Ja. Voor we daar over verder gaan, moeten we natuurlijk ook nog even de restaurants feliciteren met het behalen van het behouden van hun Michelinster natuurlijk. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Nee. Sergio ook al nog alles behouden volgens mij? Ja, die werd verder helemaal niet genoemd of zo, dus ik neem aan dat het allemaal bij het oude is. Ja. Maar het belangrijkste is natuurlijk dat onze vriend en inmiddels vaste luisteraar Niven... Triptiek. Gewoon een fucking Michelinster heeft gewonnen. Ja, ja, ja. He, en dat is al goed. Dus ik heb hem even ook namens jullie heb ik hem een appje gestuurd om te feliciteren. Want dat is wel wat hoor. Dat is zeker wat, ja. Dat is het toch natuurlijk wel gewoon de Europa Cup 1 die binnenkomt zeilen. 100%. Maar nou wordt het nog steeds mooier. Oh. Want dus ik heb dat even een berichtje gestuurd. En hij stuurt terug. Ja, dank je wel. We zijn echt hartstikke blij en trots dat we de sterren hebben. Komen jullie een keer de podcast in Triptiek opnemen? Nou, ja, vind ik een goed idee. Nee, maar nu is het nog niet afgelopen. En dan zorg ik voor de lunch. Uitroepteken. Ja, nou, dat is geregeld. Dat is helemaal goed. Past helemaal bij de... Kijk hem kijken. Ja hoor. Ja. Gaat in met de millennium. Heb jij wel eens in een sterrenrestaurant van buiten naar binnen met dat bestek. Ja. Onthoud dat in godsnaam. Ja, want we moeten nou beginnen met die opvoeding. Ja. Want anders zitten we voor lul. Als die luisteraar is, kan hij wel wat hebben, denk ik. Ja, nee. Heb je wel sterrenrestaurant gegeten? Nog niet. Met een ster niet. Dat wordt dan... gaan we hem echt opvoeden. Hè? En dan die podcast tussendoor. Die nemen we gewoon tijdens de dingen op. Ik heb wel restaurants gegeten die je ster verdienen natuurlijk. Dat wel. Ja, wacht maar tot je bij een echte restaurant eet. Nee, maar deze man die gaat van die koude gehaktbal en bergpolder aan de bar. Gaat in één linea recta naar een Michelinster restaurant. Van Barjan. Ja. Zo'n hardgekookt ei wat hij daar krijgt. Dat 3 weken daar ligt. Gaat hij nu even naar... een of andere kwartel die is gevuld met... Maar het is waanzinnig knap natuurlijk van Triptiek. Je zit natuurlijk niet ergens in een regio waar sterrenrestaurants als paddenstoel uit de grond schieten. Nee, je zit in het Westland. Heb je er al gegeten? Ah, joh, maar even wat tijd. Hè? ik ga maar even wat. Ja. Ja. Wat ben jij nou aan het doen? Ja. Maar je hebt er dus wel een paar keer gegeten. Ik heb er gegeten en dan krijg je de prachtig opgemaakte bordjes. Ja, wij vinden dat mooi, maar... Ik weet niet of in het Westland. Nee, joh, maar die komen uit heel Nederland. Ja, die komen uit heel Nederland, dat weet ik wel. Maar die regio, Ik heb bij dat. Ja, jij verwacht het niet je daar. Je verwacht het niet daar. Het is een soort. Maar even wat lekker, ja. Ja. Ja, nee, normaal gezien. Ja, dit is toch de regio waar iedereen om half zes een beetje die gekookte aardappelen zit te prakken. Ja, toch? De hele tijd. Ja, natuurlijk. Zo stel ik het me voor, met de gordijnen dicht. Dus een hinderlijk onderbreking in het eten, want er moet gewoon gewerkt worden. Ja. Ik heb bij die Westlanders, het wassen van de handen duurt langer dan het eten zelf. Zit de hele dag met de klauw in de aarde. Was ze die handen helemaal niet? Nee. Tuurlijk niet. Gewoon, hè. Is goed voor de weerstand. Eten en weer dol. Van zessen tot zessen. Die staan gewoon een half uur te schrobben. En dan binnen 5 minuten schuiven ze die prak naar binnen. Van zessen tot zessen. Jongens, we gaan het helemaal anders aanpakken met deze podcast. Ik ben helemaal klaar met het gedoe. We gaan af en toe in zo'n sterrenrestaurant opnemen. Past bij ons. Ja, vind ik wel. Kennen jullie dat putain? Aan het water bij de Erasmusbrug. Ja. Kennen we. Ik ben dat is wel voor het eerst dat ik echt van die hele kleine porties had. En wel hapsnik weg bij jou natuurlijk. Nee, op zich. Wel van genoten. Ja, wel van genoten. Ja. Hey, maar dan zitten we echt lang daar. Want ik bedoel, deze podcast is al afgrijzelijk lang. En dat eten bij Niven, dat is natuurlijk allemaal geen half werk. Daar kan je natuurlijk wel van uitgaan. Dat is zeker geen half werk, nee. Dus daar zitten we gewoon tot het begint te schemeren. Denk jij dat ook een beetje wijn erbij dan ook, denk je? Ik denk wel dat er een heel klein wijntje aan te pas komt. Oh jee. Op de e-scooter. Op de fiets ga ik heen met met de tram kan natuurlijk prima. Waarheen? Of nee, je zit er natuurlijk in het Westland. Ja, het Westland, jongen. Ja, joh, je gaat een beetje op niveau daar naartoe. Dus je gaat gewoon met de taxi erheen en met de ambulance terug. Ja. Ja. Zo hoort het wel, Zo gaat het gewoon in het Westland. Ja, toch? Wat? Martijn. Oké. Okay. Ja, die mag natuurlijk. Kan me gewoon. Heb je nog koffie ook? Ja. Mag ik een cappuccino, ouwe reus? Voor mij ook een vriend. Ja. Drie. Ja. Dus heb jij nou ook opeens fans uitgenodigd? Nee, ja, iemand stuurde mij een bericht. Die wilde Loerde. Die jongen komt uit Australië. Die is hier op vakantie. En dit is de kans om het meeste werk Loerdes aan de Maas natuurlijk. Die heeft Nederlands geleerd door deze podcast. Ja, dat lekker dan. Ja. Hey, overigens, ik kreeg nog een bericht van mijn trouwe fan Dick.
Die was natuurlijk bij thuiskomst in... Gaan zoeken, hè? Inmiddels wereldberoemde Renkum. Die kon het toch niet hebben natuurlijk als verzamelaar. Zo zijn die verzamelaars. Die trap gepakt. Tegen die boekenkast aangezet. Juist, een grote zoeklamp erop. Kijk, en daar stond hij hoor, Pelle. Gesigneerd. Maar niet door jou. Oh. Wel door Pelle. Nou, dan moet Dick dat lijkt me verreweg het belangrijkste. Maar weet dus, ik niet. Ik heb gezegd tegen hem, van als je het compleet wil hebben... Ja, dat wil dan ben je altijd welkom. Dick zag eruit als iemand die alles compleet wil hebben. Geen half absoluut, werk. Het valt me enorm geen tegen. Geen losse eindjes ik bij had Dick. Eigenlijk verwacht dat hij hier om 7 uur al op de stoep stond. Maar gelukkig heeft Dick kent de weg, die heeft jouw nummer. Anytime kan hij natuurlijk komen. En natuurlijk. Ja. Ja. En er zit weer een verzamelaar. Uit Australië, hè? Ja, klopt. Helemaal down under. Het wordt steeds gekker, jongens. Helemaal down under. Het is werkelijk... Maar jij denkt dat ze in Melbourne alleen maar neesjes kennen, maar jou ook hoor. Ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Dat had ik ook niet anders verwacht. Michelle from Egmond. Jezus. Ongelooflijk. Je komt uit Australië. Kom er even bij zitten. Laat even. Ik heb ook wat lekkers voor jullie meegenomen. Echt waar? Altijd goed. Tim Tams, Australische koekjes. Oh. Kijk, dit bevalt mij uitstekend. Ga zitten. Dankjewel. Dat wordt heel internationaal, deze podcast. Tim Tams. Wat goed. Ik denk alleen maar Vegemite vanuit Australië. Maar dit is ook echt Australisch. Ja, echt Australisch ook, ja. Leuk man. Ja. Ja. En dan gaan we er zo één van nemen. Natuurlijk. Ja, lekker. En kijk eens. Ik heb twee boeken die ik ook al in Australië had. Eentje van jullie beiden en eentje ook van Michel. Even kijken hoor. Watching Football with Van Basten. Ja. Dat is een goede vertaling. En Noordes at the Maas. At the Maas. Ja. Oké. Dus ja, ik zou als jullie... Ja, natuurlijk. Tuurlijk, maar heb jij uit Australië ook een pen meegenomen? Nee, anders moet je even terug naar Melbourne. Want ik heb er geen een. Nee, ja, doen we zo even. Gaat dat regelen. Maar je bent nou op vakantie in Nederland even? Ja, ik ben op vakantie in Nederland. En, goed, maar kom je uit Rotterdam? Ja, ik ben nou niet echt Rotterdam. Ik ben wel geboren in Rotterdam. Ik heb voor de rest in Wouwen Zuid-Holland altijd gewoond. Ja. Maar ik luister altijd jullie podcast als ik naar het werk moet rijden. Ik moet altijd een uurtje rijden. Dus dat is... Ken net met jullie podcast, hè? Dus ja. Altijd om 2 uur, dus dat kan ik heen en terug. En terug kan je nog eens een keer luisteren. Dat doet het allemaal voor, ja, hè? Ja, jongen, dat is toch een service. Voor die truck drivers en voor die mensen voor de truck drivers in Adelaide en in de bush, ja. Ja, en jullie geur... dingetje heb je ook al. Dat heb ik ook hangen, totale waanzin is dit ook. Dat is toch... Jij vindt het heel gek, geloof ik. Ja, en maak je dan wel eens mee dat er iemand naast je zit en vraagt wie is die dikke tailbackhand die je aan je spiegeltje hebt hangen? Die kennen ze volgens mij. Maar ze vragen wel wie jullie zijn. Dan zeg ik, het zijn de mannen van de Dik voor Mekaar. Van de Dik voor Each Other. Ja, zo groot een onzin allemaal, hè? Ja, jongen. Maar wat goed, hè? Ja. Nou, wat gaan we Feyenoord volgen, dat is dan 's ochtends kijken of 's avonds laat kijken? Nou, ik probeer sowieso natuurlijk op online. Ja, want hoe laat zijn die wedstrijden? 2:30 is hoe laat is dan in... Ja, de Champions League wedstrijden zijn altijd heel vroeg in de morgen, ja. Dus die kan ik wel live kijken, gelukkig. Ik kan helaas niet de Eredivisie live kijken, dat is wel jammer. Maar je zit, bij welke regio zit je? Ja, ik zit beneden Melbourne. Beneden Melbourne, ja. Ja, dus... Maar goed, ik doe wel mijn best om Feyenoord gewoon nog steeds te volgen. En, En wat spook je daaruit dan? Nee, ik werk voor justitie daar. Oké. Okay. Ja, voor de Australische justitie? Ja. Zo? Ja. Dus ja, op die manier probeer ik dat land ook veilig te houden. Ja, nou, heel belangrijk natuurlijk. Ja. En hoe lang zit je daar al? Ik zit er nu 9 jaar. 9 jaar? Ja. Dat is helemaal gesetteld. Ja, helemaal gesetteld. Ja, vrouw. Oh, leuk. Ja, is helemaal goed. Ja, ik wil ooit nog een keer naar Australië. Even cricket kijken daar. Ben je nog nooit geweest? Nooit geweest. Ik ook niet. Nee. Moeten we samen gaan? Ja. Even naar de Melbourne Cricket Ground of zo. Ja, dan nemen we daar een podcast op. Ja. MCG. Dan gaan we bij Aurelio Fietmar langs in Adelaide. Nou ja, dat is toch al genoeg om een ticket te boeken, lijkt me. Een hele leuke gozer was dat. Ja. Die ging in Europa voetballen om een beetje geld te verdienen. En dan zou zijn compagnon, die zou ondertussen een zaak opzetten. En dan zou hij terugkomen met het geld. En dan zouden ze een enorm... park met bungalows gaan maken en zo. Toen kwam hij terug van een hele compagnon geen spoor meer. En van het geld ook niet trouwens. Maar ja, wel naar zijn zin gehad. Kijk, je zei toen bij justitie had gewerkt, dat je nog een mooi klusje aan gehad. Ja. Oké, okay, dus, nou we gaan tekenen. Ja, gaan we zeker even. Hoe heet je nu ook alweer? Want ik heet Martijn. Heel makkelijk. Martijn. Okay. Niet Arend ook van je voornaam. Nee. Jammer. Nee. Martin, hè, zeggen ze dat in Australië. Of laat je zo gewoon echt proberen dat uit te spreken. Ja, ik vind het vreselijk als ze dat doen. Martin zeggen. Ja, maar Martin vind ik nog wel oké, maar Marty Gin, dat is Martin Gin, ja. Ja. Kijk eens, komt een lekkere koffie aan. Lekker. Wat een routine, hè? Helemaal stil. Dit is ook interessant voor de luisteraars trouwens van de podcast. Linkshandig, ja. Dat zijn de meest daar ben je creatief, hè? Van de vaart leuk in. Ik ben linksbenig en rechtshandig. Dat is ook gek eigenlijk, hè?
Dat is mijn zoon ook. Ja? Ja, mijn zoon is ook... Is jouw zoon in Australië geboren? Nee, die is in Nederland geboren. Maar ja. die is mee nu, dus die, ja. die is helemaal Australisch geworden. Ja, die spreekt geen woord Nederlands. Nee? Nee. Maar ben je van plan te blijven daar voor altijd, toch? Ja, dat is wel het plan. We zijn nu toevallig terug omdat hij geselecteerd was om mee te trainen met West Ham United Youth Academy. Oh, ja. Dus daarom hebben we een tour in Engeland gedaan. We hebben ook nog een... naar een wedstrijd van Arnhem geweest. Echt uiteraard, ja, dat moest erbij natuurlijk. Hè. Ja, die wonnen ze echt dik met 5-1 van West Ham. Dus dat was echt gaaf. En gelukkig kon ik ook O Arnhem mee zingen. Dus ja, dat was echt heel mooi. Echt heel mooi. Ja. Zo kwam alles een beetje bij elkaar, hè? Of, ja, heel mooi. Ja, heel goed. Wie echt bekend is in Melbourne is natuurlijk Arnhem. Ja, natuurlijk, dat neem ik aan. Ja. Ja. In Australië kennen ze hem ook allemaal natuurlijk. Tuurlijk. Engels voetbal groot daar zo. Ja. Leuk. Dus ja. Nou, mooi man. Leuk. En wanneer ga je weer terug? Zondag. Helaas. Zondag. Ja, helaas wel, ja. 24 uur het vliegtuig. Ja, helaas wel, ja. Kijk niet naar uit. Nee, dat snap ik. Dan ga je even die vakantiespecial van ons luisteren, joh. Dan ben je net op de helft als je geland bent. Ja, dan, ben je, dan, ben je, dan vlieg je boven Jakarta, boven denk ik. Dan ben je, dan ben je wel aardig onderweg al dan. Ja. Deze gewoon bewaren, vakantiespecial erbij. Nou. Ja, daar ben je al een eind op weg. Ja, en dan kijk je even 6 van de Liam Neeson films op zo'n klein schermpje in die stoel voor je. Ja, nee, en dan ben je thuis. Dan ben je thuis. Ja, ja, ja toch? Ideaal. Ja. Ja, maar jij bent ook nooit in Australië geweest. Nee. Dus dat ons doel, gaan we ook naar Australië. Ja. Als het verkeersbureau Australië luistert, de tickets kunnen gewoon bij de huismeester door de brievenbus worden gegooid. Zeker. Hoeft niet first class, business class is ook oké. En dan gaan we die Gold Coasters heel mooi op de kaart zetten hoor. Ja hoor. In Rotterdam. Ja. Ja. Ja, nou maar goed, Feyenoord heeft een paar Australische links, dus we, zeker. We zouden daar wel wat mee kunnen toch? Leibert. Ja, die is overleden hè? Ja, overleden ja. Een paar maanden, nog niet zo lang geleden denk ik, een half jaar geleden. Ja, Vietmar. Brad Emerton. Emerton natuurlijk. Daar is geen interview mee te maken met die Brad Emerton. Jawel, jullie hebben wel eens geïnterviewd vroeger. Ja, was prima, was hartstikke leuk was dat. Vreselijk saai. Ja, maar niet als je er tijd in investeert. Ja, ook als je er tijd in investeert. Oh, okay. Heel aardig, maar heel saai. Ja. Maar hele goede speler. En een goede speler, ja. Hele goede speler. Oh, ja. Leuk. En Mitchell. Mitchell natuurlijk, ja. Nee, wij hebben er eens een hoop werk te doen daarin. En niet alleen voor justitie, maar ook voor ons. Ik merk het, ja. En we hebben begeleiding, neem ik Feyenoord, aan. We hebben gewoon, ja toch, politiebegeleiding. Ja, want wij kunnen daar niet zomaar landen, nee. Want er wordt een gekhuis op die luchthaven. Die busjes voorgereden natuurlijk, die zwarte busjes. Ja. En dan stappen we gewoon in en dan zien we het wel. En misschien zien we nog wel een talent. Bijvoorbeeld zijn zoon. Nemen we die mee naar Feyenoord? Gelijk. Kijk, daar moet Feyenoord nu op toeslaan natuurlijk. Ja, natuurlijk. Als hij naar West Ham United kan, dan wat, weet je wat is het voor speler? Ik vind hem voornamelijk een lui speler. Oh, daar hou ik ontzettend van. Hou ik van. Ja. Een lui speler, maar hij is wel, hij heeft een harde trap. En ja, hij kan wel een mannetje passeren. Dus rechts, links? Hij is midden meer. Dus ik vind hem meer een aanvaller. Ja, maar linksbenig, rechtsbenig? Oh, hij is linksbenig. Linksbenig. Rechtsbenig, rechtsbenig, linkshandig, rechtsbenig, ja. Hmm. Nou ja. Okay. Nou. Nou ja, dat... Een luie speler. Die zelf niet weet of die links of rechts is. Klinkt mij als muziek in de oren. Oh. Ja. Dus als scouting even oplet nu. Ja. Mark Rel, luister je mee? Ja, over het percentage worden we het wel eens. Denk moet je er wel. Ook altijd bij zich hebben. Voor Jansen geleerd natuurlijk. Is dat alles wat eerste wat je zegt? Denk het wel, ja. En het doorverkoop ook? Ja, nee, maar je moet vaag houden. Dat ben ik achtergekomen bij die zaakwaarnemerswereld. Je moet het wel een beetje sturen, maar je moet niet geen harde toezeggingen doen. Nee, dus je moet altijd dingen zeggen van, we komen er wel uit. Ik voorzie geen problemen. Precies. De laatste puntjes op de i, weet je wel? Ja, ja. Oh, dat zo doen ze dat allemaal volgens mij. Ja, dat is, beetje vaag. Dat is slim. Nou ja, goed. Ik denk, ja, als Feyenoord dit hoort, dan ben jij over een jaartje of 5 alweer terug in Rotterdam, hoor. Ja, prima. Denk ik. Dan ja. De contract op zak. Precies. Maar Twente heb je wel gekeken? Natuurlijk. Ja, natuurlijk. Bij jou weet je het maar nooit. Nee, je weet nooit of ik in het stadion ben, maar ik kijk natuurlijk wel altijd. Maakt niet uit waar. Heb je een telefoontje of het thuis? Ja, of en als ik er niet ben, dan kijk ik... Ja, ja. Nou, voor Arne doe ik dat natuurlijk. Hè. Oh ja, maar voor Priske nog. Een zonnesteek opgelopen. Niet voor Priske nog. Nou, nu wel, want het was... dit was. Ja, kijk, tot aan die wedstrijd in Spanje vond ik het af en toe taai gewoon om ernaar te kijken. Ik beleefde weinig plezier aan. Ja. Maar nu beleef ik er wel plezier aan. Toch wel? Ook ergernis, maar ook wel plezier. Het is nog niet zo dat ze naar de pannen van het dak spelen. Nee, helemaal niet. Tegendeel. Maar er zit wel een goede mentaliteit in die ploeg. En wat belangrijk is dat je ziet dat ze toch wel bereid zijn om voor die trainer de beste te doen. Ja, toch? Ja. Het ziet er onbeholpen uit bij sommige spelers opeens. Bijvoorbeeld bij onze vriend Paschal.
Ik weet niet wat hij allemaal aan het doen is. Ik weet niet wat hij aan het doen is. Ik vroeg die hem ook met zijn eigen dingetjes bezig, volgens mij eventjes. Wat hij wil, natuurlijk. Ja. Maar ja, daar gaat helemaal nergens over. Ik zat er in Girona naar te kijken. En denk, wat is hij nou toch allemaal aan het doen? Heel en dan, moeilijk. En dan de afgelopen zeg ik, ja, is bij elke, wel bij elke kool betrokken geweest. Dat ja. was dan weer wel zo. Ja, ja. Pasjouw. Ja, maar hij gaat het ingewikkeld maken. Hè, als ja, hij maar hij moet ook helemaal zit. Naar binnen nou, met die opbouw en zo. En die Spanjaard, die Hugo Bueno, moet dan helemaal door. Je hebt nog steeds hij niet van. Nee, maar je hebt nog steeds een beetje het idee dat die spelers dat het hun nog niet helemaal tot in de finesse duidelijk is wat er van ze verwacht wordt. Dat idee heb ik altijd bij. Maar ik heb wel het idee dat die trainers het tot in de treuren uitlegt, hoor. Ja, dat zal wel. Maar misschien heeft hij het gewoon mij ook tijd nodig. Ja, dus, ja. Ja, ik weet het niet. Ja. Hij is wel, ik dacht wel van... Zie je wel strotje? Nou, ik zit hem naar die man te luisteren, weet je wel. Kijk, die Slot was natuurlijk altijd de man van de tegenargumenten in die persconferenties. Jij zei wat van, op het middenveld kwam je eigenlijk een man tekort. En dan ging hij gelijk uitleggen waarom je dat verkeerd gezien had met een heel goed argument waar niets tegen in te brengen viel. Ja, toch? Want hij had er gewoon... Ik ging nooit met voetbal inhoudelijk met... Nee, maar heel verstandig. Nooit. Want hij had er gewoon veel dieper over nagedacht en alles Tuurlijk. Voorzien en zo. Maar dus hij was wel de man van het tegenargument. Maar Prieske is de man van het eufemisme, begin ik te merken. Ja? Leg dat eens uit. Nou, dan wordt er namelijk gevraagd van... wat vind je van Ueda? Ja, dat is natuurlijk een rampzalige vraag. Good guy. Ja, want eigenlijk... Works nou, hij zei iets van... his performance is up and down. Of zoiets, weet je, begonnen. En daarna zei hij... Vos, als ik de zin goed onthouden heb... Zei hij... wat zei hij nou? Het kwam erop neer dat hij zei, ik zou het op prijs stellen als hij ietsjes langer de bal bij zich zou weten te houden. Ja. Wat is dat voor manier van praten? Ik zou het op prijs stellen als hij ietsjes langer de bal bij zich zou willen houden. Ja. Dus ja, die man zit wel in een moeilijk pakket. Zeker een moeilijk pakket. Maar ik denk wel opgelucht met die twee overwinningen. Gaat lekker naar Denemarken. Had ik ook nog gevraagd wat hij nou gaat doen. Want ja, hij heeft 7 spelers om mee te trainen. Gaat hij toch nog 2 goede trainingsdagen meedoen, zei hij. Ja. Dus ja, je hebt met 7 man hebben ze op maandag en dinsdag nog wel even wat gedaan. Maar zijn werkethiek ligt het niet. En nou is hij terug naar Denemarken, naar de vrouw. En naar de priester. Ze zeggen de Denemarken, dat de vrouw, de zoon en de dochter. Hè? Oh ja? Even naar de vrouw, de zoon, de dochter, ja. Ja. Dus ja. Maar ben je wel al zover dat je denkt van, ja, ik gun het die trainer wel? Nee, maar dat heb ik altijd gehad, hoor. Ik heb verder geen... Tuurlijk gun ik het die man, want ik zie echt wel, iedereen snapt toch wel in wat voor een moeilijk pakket die man zit. Mm-hmm. Alleen, maar ik mag toch wel zeggen dat ik van dat voetbal de hele tijd heel gewoon niet Zeker, leuk vond om naar te zeggen. Kijken. En dat ik hem ook behoorlijk saai vind in zijn antwoorden. Wel heel aardig en beschaafd, et cetera, niks op aan te merken, maar ja. Het is toch dat Engels wat de boel een beetje blokkeert. Want je praat alleen maar in clichés als je Engels praat natuurlijk. Ja. We work hard, we pull. Ja. Full power. Ja. Full power. Mm-hmm. Structure. Ja, nou laten we het een keer proberen. Maar ja, misschien heeft hij iets als ik nu ook nog Nederlands ga praten. Omdat een paar mensen dat roepen. Dan ga ik weer... Hij heeft hij zelf beloofd bij zijn aanstelling. Na 2 maanden zou hij het gewoon in het Nederlands gaan doen. Oh, heeft hij dat dan bij de Zeker. Regering? Waarom na 2 maanden? Weet ik veel. Maar dat had meteen al. Hij spreekt beter in Nederlands dan Sjoerd, hoor. Ja, dat is niet moeilijk. Maar hij heeft het al gedaan, toch? Hij heeft al best wel een tijdje Nederlands gesproken. In het begin, de eerste begin dagen. Ook persco's zelfs. Hartstikke goed. Ja. Hij spreekt perfect Nederlands. Ja, dat weet ik toch. Ja. En toen is hij weer teruggegaan naar Engels. Maar deed jij je interview met hem ook in het Engels? Allebei een beetje, Nederlands-Engels. Door elkaar. For show. Ja. Was heel goed, heel handig met uitwerken ook. Good question. Hè? Ja, uitwerken. Dat is onhandig. Ja. Doe je wel die tekst door zo'n machine halen? Nee. Doe je het allemaal zelf uittypen? Want daar komen de gestotter en zo, dat komt er ook allemaal in. Ja, ik weet het. Dus dat is toch onhandig. Hmm. En liever tik ik het gewoon uit. En dan... Het is wel erg werken. Qua aandikken is het ook wat makkelijker. Hè? Als je het gewoon direct uit je... Uit je duim zou. Uit je dingen haalt. Uit je dingen haalt. Denk je niet na de interlandperiode dat hij dan Nederlands spreekt? Geen idee. Zou een moment. Zou een moment kunnen zijn. Ik weet niet hoe dat... Als er elke week op gehamerd wordt in de Dik voor elkaar podcast, dan... Ja, we hameren toch... niet op. We stellen alleen maar... we stellen het voor. Dat zou kunnen helpen. Ja, het is een tip. Over structure gesproken trouwens. Moet ook onze luisteraars. Ik krijg heel veel... Wanneer komen jullie nou niet op dinsdag en zo? Onze agenda wordt bepaald door het voetbal.
Ja, nou, die van mij niet, maar die van jou. Die van mij wel, ja. Dus we kunnen niet anders. Kijk, als ik gisteren naar het Nederlands elftal moet, kunnen we niet op dinsdag een podcast opnemen. Als ik in Girona zit, kunnen we niet op dinsdag een podcast. We proberen natuurlijk die structure zoveel mogelijk erin te houden. Weet je wat het is? Heel veel mensen, daar ben ik al achter gekomen, die hebben die podcast als een soort, dat hoort bij een bepaalde handeling. Ja. Dus bijvoorbeeld, hoe heet je ook alweer? Ik was toch bij Goedemorgen Nederland, de presentatrice. Nou ja, ik zat aanwezig. Daar. Mijn lichaam was je lichaam daar. Was er, je mijn lichaam was er. Mijn geest lag nog in bed. Ja, ja. Maar bijvoorbeeld de presentatrice van dit programma. Wie is dat? Ja, ik kan even niet op de naam komen. Maar die wel moet. Nee, die andere. Dat is die andere. Die doet dat. De was opvouwen met ons. Oh ja? Ik zeg, nou, dan moet je wel. Ik dacht, dan zou je wel 17 kinderen hebben. Dat je zoveel moet opvouwen. Want als je 2 uur gaat zitten opvouwen. Maar... Maaike Timmerman. Ja, precies. Nee. Ook niet. Wat? Hij weet niet meer wie er gezeten. Hij heeft daar gezeten in een soort blur. Het was één grote wolk zat hij. Anyway, mensen doen allemaal dingen. Ja, dus ik snap het wel. Beetje, die gaan op dinsdag... Of Lisette Wellens. Ja. Ja, wie was het? Laat ze foto's zien. Ja, wie was het nou? Krullend haar. Ja. Krullend haar. Krullend haar, dat ja. was Lisette Wellens. Dat zei ik toch? Ja. Lisette. Die staat nou, dat was deze op de vrouw, man, jongen. Die denkt, wat een lul. Hij weet niet eens het is van 10:00 en het ontgaat hem werkelijk alles. Er moet ook geen brand uitbreken in die torenflat. Nee, gewoon zitten. Moet zij zeggen, hoe heet je ook alweer? Ja. Als de brand uitbreekt, dat liefst na 11:00. Op zich. Dan weet hij zich te redden. Jij moest de naam voor haar uitspreken, hè? Dus jullie staan wel kiet. Precies. Wat moest je uitspreken? De naam van, welke naam moest ik ook weer uitspreken? Nee, een hele ingewikkelde naam. Dat is toch schitterend. In de strijd tegen de ontlezing op in ieder de geval. Tast, hij heeft alles op de tast gedaan, joh. Ja, wat is überhaupt in dat heel veel zijn gekomen, joh. Ja, echt een godswonder. Dat is echt een wonder, ja. Maar goed. Leuk was het. Was wel leuk daar. Leuke mensen. Gezellig heel ontspannen. Nou, jullie horen het. Je kunt hem nog een keer bellen. Hij vond het hartstikke leuk. Wat nou, nee hoor. Ik ben nog van aan het bijkomen. Ben je redacteur Vic nog tegengekomen, of niet? Ik weet het allemaal niet meer. Okay. Ik weet het echt allemaal niet meer. Ja, ben je in de klas gezeten? Ja, wat? Oh, ben je in de klas gezeten? Ja, die jongens breken, heel die generatie breekt nou natuurlijk allemaal door, hè? Allemaal doorbreken, ja. Ja, maar waar dan? Want, ja, ik heb maar achter gewoon de schermen. Bij achter de schermen. Sjoerd is de enige die gewoon met dat bolle hoofdje de hele dag in beeld is. Ja. Dus maar, dus maar je kan gewoon, als je wil, kun je gewoon elke dag... Jesse ook, met de wielrenpot in een oorbel in Jesse. Ik dacht dat Jesse heeft een oorbel, ja. Waarom? Ja... Hij had opeens een oorbel samen met een vriend van hem. Zo Wout Weghorst oorbel had hij in. En toen dachten we dat hij een grapje had gemaakt. Maar ja. Nou, ik zag hem zitten, hij had een oorbel. Een Cristiano Ronaldo glimmend oorbelletje. Ja. Oh ja, want niet zo'n Wout Weghorst kruisje. Dat dacht ik eigenlijk. Nee, nee, ja, maar goed. Ja, het is zijn ding natuurlijk. Ik dacht echt dat hij die grap maakte. Maar... Nee, maar misschien is dat wel voor jullie generatie. Moet jij er ook aan, Stuart? Ja, ik. Nou, misschien een beetje een oude ziel. Hij heeft de hele dag heeft hij van die oordoppen op. Oh, ja, hij kan wel een hele ijzerwinkel in zijn oor hangen. Niemand die het ziet. Het. Nee, dat klopt. Ja, Sjoerd is geboren met een koptelefoon dit op. Dit zijn mijn oorbellen, eigenlijk. Toch? Ja. Ja, tatoeages en... Dat doe je geen tatoeages? Ja, joh, jij doet piercings. Echt wel een keer heel groot I Love Bergpolder op je rug. Nee. Cleo. Ja. Nee, zijn vriendin doet hij wel. Ja? Barjan, Cleo. Ja. Ja, ja toch? Maar dan wel niet een naam, maar echt een slecht getekend portret. Net als Wesley Snijder. Ja. Dat René van der Gijp zei over die tatoeage van Jolante van... Nou, maakt niet uit, als je er gewoon een paar stoppels bij tekent en een baard... heb je nog altijd een leuke Herman Brusselmans op je buik staan. Ja, dat klopt, ja. Karstorp heeft toch zijn vader altijd, op zijn been of zo. Ja, dat is altijd toch Link als je een portret laat tatoeëren. Ja. Toch? Maar er is Karstorp, dus iemand loopt hier rond met een tatoeage van Sinistera, hè? Ja. In Rotterdam? Ja. 100%. Ja, die is echt. Ja, je kan maar fan zijn, toch? Ja. Maar dat moet je wel de rest van je leven hier moet je uitleggen wie dat is. Was er ook iemand een tatoeage van jou? Er was er sprake van dat iemand jou ging tatoeëren? Mm. Over die podcast. Ja, iemand zei dat op Instagram, ja. Volgens mij is dat wel gebeurd. Wat was dat ook alweer? Ik denk dat jouw hoofdje wel ergens op een... Nee, mijn hoofdje niet. Het was iets anders. Nou, jouw hoofd. Of ons logo of zo. Ja, ja, zoiets. Ja? Nou, heel raar dat dat nog niet gebeurd is. Dan moet je maar net een goede foto hebben. Als je een dik voor elkaar tattoo hebt, meld je. Ja, maar als je dat hoofd van hem tatoeëert, dan moet je maar net een goede foto hebben. Als je die van Goedemorgen Nederland hebt. Of van mij, ik zeg hem zelf maar. Ja. Moet je toch een foto bij Jinek hebben. Want daar zat je natuurlijk wel weer als helemaal bosje vooruit en helemaal opgewekt en helder. Nog, ik zat zelfs nog later in het publiek. Heb jij nog niet eens gezien. Ik zat gewoon in het publiek. Wanneer?
Toen mevrouw de bestseller-auteur met Dizzy Dat heb ik wel gezien. Heb ik wel gezien. Teruggekeken. Toen zat ik als een soort inofficiële meetarbeiter, zat ik de boel erin te gaan meeklappen ook, toen die man met die krant natuurlijk, enthousiast doen. Ja, maar als je niet meeklapt, je zit als enige dat niet te doen, dan zit je echt gelul. Dat is waar, ja. Dus ook werk, ja. Maar ik klap wel gewoon normaal, niet zoals Gijs Groenteman. Ik doe gewoon normaal klappen. Zo klap ik niet. Sorry, zeker in deze periodes van interlandvoetbal, dat we dan weer eens een dagje later zijn. Ja. En ook met de Champions League. Ja, het is, wij volgen gewoon de agenda van het voetbal. We worden geregeerd door koning voetbal. Ja. Dan moet je hopen dat Feyenoord helemaal geen Europees voetbal speelt. Als je echt van ritme houdt. Ja, als je echt van ritme houdt wel, ja. Ja, mensen zijn echt in de war. Ik krijg ook heel vaak van die halve dreigementen van ik ga nu hardlopen, hij moet nu online. Ik ga nu... maar dat zijn die rituelen. Nu met de trein. Ja. We kunnen er ook niks aan doen. We zouden het heel graag anders zien, maar... Bovendien, je hebt 6000 andere podcasts. Ja. Ga je even daarna luisteren. Kiest Janssen Egmond Geijer. Ja, maar ja, heel leuk ook. Die duurt maar drie kwartier. Ja. Of 40 minuten en doet Hugo altijd zo'n bord. Die heeft dus zo'n bordje gemaakt met 40, met zo'n verkeersbord met 40 erin. Waarom? Dan haalt hij altijd omhoog. Mag het niet langer dan 40? Ja, dat willen ze, ja. Of wegen de onderzoeken van de spanningsboog van de luisteraars. Er zit geen spanningsboog in bij ons. Nee, bij jullie niet, maar die luisteraars. Ja, bij ons wordt toch onderzocht? Ja, nee, maar de meeste podcasts zijn natuurlijk niet langer dan een uur volgens mij. Nee, wij zijn de enige die spotten met alle podcastwetten. Wij zijn een soort pasjouw van de podcastwereld. Wij doen wat we willen. Maar wie heeft die podcastwetten dan ooit verzonnen? Dat is hetzelfde als verstand van tv, weet je wel. Er zit dat mediapark, zit hele kantoren vol met mannetjes de hele dag naar die diagrammen te koekeloeren. Ja. En nog steeds is het zo dat het ene programma een hit is en het andere programma een flater. En niemand kan zeggen hoe dat komt. Nee. Aan het begin van mijn stage, toen we met podcast begonnen, kwam Tim de Gier van Dag en Nacht Media. En die heeft toen zijn presentatie gegeven. Wat zei die? Hij zei dus dat volgens mij 43 minuten dat de ideale lengte was. Lachen wij om. Ja. 43 minuten is het woord Feyenoord nog niet eens gevallen. Nee, ik denk dus dat wij na anderhalf uur gaan denken van, volgens mij moeten we richting het einde gaan. Ja. Meestal is meneer het, die het zat is. Nou, anders... wees dan maar blij. Anders zitten we hier gewoon de hele avond. Ja, inderdaad, daarom. Ja. Maar nu interlandvoetbal, daar verheug jij je niet op, hè? Die verfijnhoort, hè? Ja. Ja, ik zeg het eerlijk. Ik weet het. Ik word er niet zo warm of koud van. Ja, deze jongen stapt morgen in de play naar Budapest en door naar München. Hongarije uit Duitsland. Wel twee leuke. Je gaat niet nog even naar Tata Banja voor een verhaal? Nee, daar hebben we toch zo vaak geweest. Er zijn toch zoveel mensen vaak geweest. Nee, maar ik ben toch ook geen sfeerschrijver die... Nou, maar met Jozef... Jozef vindt het wel een mooi duo, jullie. Gaat weer puffen, allebei natuurlijk. Zo'n halve liter op het dorpsplein. En dan gewoon niks zeggen, maar stuur ze voor ons uitkijken. Ja, maar hij zegt nooit wat. Daarom. En ik heb daar in die spelersgang met hem gezeten. Hij zei helemaal niks. Hij zat op een tuinstoel te wachten tot hij het veld opging tegen Twente. Tegen wie was het? Ja, vorig jaar toen. Ja, klopt. Dus, maar dat maakt niet uit, joh. Hij hoeft ook niks te zeggen, toch? Nee, joh. Nee, oké, maar Budapest en München, nou ja, wel twee leuke steden. Zeker leuke steden. Budapest is een prachtige stad. En München zijn we met EK nog geweest, dus. Ja. Nee, de grote voetbalhoofdsteden kennen geen geheimen voor meneer Zeker Kramerdam. Zeker niet. Nee, dat zijn toevallig twee steden waar we nog wel een beetje de weg weten. Ja. Neem je NordVPN met je mee? Oh, god. Ik raak nu een beetje in de war. Want Australië worden ze daar doodziek van, dat gezeur over NordVPN. He? Heb jij je echt nodig waar? In Australië, toch NordVPN wel? Ik heb NordVPN. Ja, NordVPN. Ook. Ah, want dit is nou schitterend. Justitie maakt ook gebruik van NordVPN. Dit is een goed bruggetje. Ook al dan is het niet, echt, zegt hij het nu gewoon voor mij. Dat vind ik toch wel een veilig gevoel. Kijk hem blij zijn, nou, helemaal leeft hij op. Daar heb ik mijn bruggetje. Je hebt zo'n side deal met NordVPN. Dat kan gewoon niet anders. Ik zou het graag willen, Martijn. Altijd dat blije hoofd als NordVPN. Maar zit jij nou ook de hele tijd te denken wat hij nou echt doet daar? Want ik werk bij Justitie. Dat is zo vaag dat je bijna vermoedt dat hij een soort secret CIA-achtig Mossad. Contraspionage. Dat is eigenlijk tegen Australië. De Columbo van... Nee, dat is zo. Die hebben gewoon een Nederlandse geheim. En neemt hij zo straks in zijn koffertje mee naar Australië. En dan zegt hij, voor dat land hoeven we niet bang te zijn, jongens. Of misschien is hij een dossier over ons aan het maken. Zijn wij zo dom dat gewoon onze BVD-officier zit er gewoon naast hier. Ja, die neemt dit allemaal op.
Nou ja, ik heb... geweldig bruggetje dit, hoor. Ja, nou, ga je gewoon. Oh, ja, maar wel even met die stem. NordVPN. Nou ja, Michel zegt dus contraspionage of allemaal rare dingen. Daar ben je natuurlijk allemaal tegen beschermd met NordVPN. Ja, nou niet tegen de Australische inlichtingendienst. Niet als je de spion zelf uitnodigt en koffie geeft. Watch NordVPN, dat komt helemaal goed, hoor. Ja? Ja, uitstekend. Maar goed, als je straks in Hongarije bent en alles laat je in de steek. Je krijgt weer een melding dat het niet in dat gebied te bekijken is allemaal. Hij zit in Boedapest, hoor, niet op het platteland. Maar Boedapest. Maar ja, soms inderdaad. Met Sikko is dat soms irritant. Ja. Dan alles kan je. En NOS is helemaal irritant. Ja. Die NOS-filmpjes. Die kan je dus gewoon niet kijken. Gewoon in Europa. Ook niet eens op Twitter, hè, vaak. Eens op Twitter. Dus dan slingel ik die NordVPN aan. Ja, en dan is alles opgelost, hè? En dan is alles opgelost. Dan kan je wel lekker naar Gerry Eickhoff kijken, die met een paar kaplaars in een of andere overstroomde kelder in Brabant staat. Gerry Eickhoff blijft voor mij. Nog steeds een legend. Ja, tuurlijk. Met die tirade voor de arena. Ja. Dat blijft gewoon het allermooiste. En Sjoerd, die is gewoon op YouTube nog te vinden. Dus je mag je best nog even terughalen op social media. Ja. Dat is gewoon van begin tot eind pure poëzie. Maar weet je wat ook heel goed is van Gerry Eickhoff? Wat ik ook hier kan aan. De interviews die hij geeft over zijn jeugd. Ja? Ja, die zijn heel goed. Okay. Moet je maar eens lezen. Okay. Nou ja. NOS, heel jammer dat ik gewoon NordVPN moet. Kijk, ik heb het natuurlijk wel. Maar ook door een hele mooie aanbieding trouwens. Ja? Ja, 3 maanden gratis of zo. Vier maanden gratis en niet goed geld terug. / dik voor elkaar. Dus ja, ik heb het. Ja. Maar het is toch heel gek dat ik het moet gebruiken. Ja, dat vind ik ook gek. 4 maanden gratis. Goede korting, 30 dagen geld terug. Ja, precies dat. Maar NordVPN.com/D voor elkaar is het. Juist, Sjoerd. Dat is het. Maar hij is toch heel gek. Is die, hè? Helemaal gedeeld. Ja, maar ze zien normaal. Ik moet in, dat is een commercieel mannetje. PSV en Ajax ook. Dat is een commercieel mannetje. Ja, ik droom er wel eens over. Ja, dat geloof ik. Dat ik gewoon redden op een dag een reclame moet doen. Ja. Gewoon midden in je doet het ook goed en je doet het ook graag. Ja. Waarom zat je eigenlijk bij die Ajax-podcast? Ja. Vorige week. Ja, we hebben heel veel brieven over binnengekregen. Nou ja, lezerspost. Wat deed Sjoerd bij Ajax? Live in de podcast wel een stukje over gehad natuurlijk. Ja, maar nu kan je wel zeggen waarom je... Hoe ging dat? Nou, week zei Sjoerd, we zijn niet zo blij met je. Meestal is het zo, de podcast die op de donderdag gepland staat... en de andere gaat wisselen. Dan gaat iemand anders naar degene die wisselt. Ja, en daar heeft Freek zich aan vastgehouden, denk ik. Want en hij dacht ook van, ik heb geen zin in gedoe, dit blijft gewoon zo. Ja, trust the process, hè? Ja. Het is wel jammer eigenlijk. Trust the process. We hadden eigenlijk niks aan nadelen van Skeeter Sjoerd, maar we hadden natuurlijk wel graag het lieve mannetje nog 1 keer gehad, na de kermis. Ja. Hè? We kunnen Jurt wel even bellen, toch? Zullen we even bellen hoe het op de kermis is geweest? Ja, doe maar. Ja, het lieve mannetje bellen. Ja, tuurlijk. Kan wel een rubriek van maken. Het lieve mannetje bellen. Daar kan je wel een goed jingeltje bij maken. Ja, nou, los daarvan. Dat lieve mannetje. Mensen kunnen natuurlijk ook hun problemen insturen. En dan het lieve mannetje. Net als vroeger lieve Mona. Lieve Mona. Lieve mannetje. Ja, die geeft toch iedereen een goed gevoel. Maar zou die bak Nassi nou eindelijk een keer op zijn? Weet ik niet. Want die vrouw die heeft een wok gebroken. Lief mannetje. Lief mannetje. Ik heb mijn been gebroken. En ik zie het helemaal niet meer zitten. Lief mannetje. Ik ben verliefd op mijn collega. Wat moet ik nu? Ja. Ja. Het zou wel een goeie zijn, inderdaad. Echt niemand interesseert dit verder, hoor. Nee, maar mij wel. Ja, daarom. Hij neemt gewoon niet op. Nou, die was er bij Johan Derks al uitgepleurd. Met Jurk, ik kan op dit moment even niet opnemen. Ja. Dan even laten terug. Dan spreek ik zo. Heeft niemand aan de lijnen? Jawel, er neemt wel niemand op, maar je hebt niemand aan de lijn. Niemand aan de lijn, hè? Nou, jammer. Ja, jammer. Ik was heel benieuwd geweest hoe het was gegaan. In principe is dit natuurlijk een goed teken dat hij een week later nog steeds niet in staat is de telefoon op te nemen. Dat is goed. Dat betekent dat de kermis geslaagd is. Ja, dat hij is ingehaald. Dus hij ligt of helemaal in het gips in het ziekenhuis. Hij hebt al iets van, ik zet de podcast op YouTube iets later. Dus het was een goed teken dat hij ergens in de olie in een goot lag. Maar zou hij wakker geworden zijn ergens op zijn boerderij in Assen-Delft of gewoon thuis? Ja, hebben we het toch al over gehad? Op zo'n roze geschilderde meisjeskamers met een poster van paarden aan de muur. Heb je dat ook daar dan? Dat heb je daar ook. Dat is natuurlijk overal zo. Universeel. Dat is universeel, ja. En dan via de regenpijp naar buiten. Lieve mannetje. Ja, nou ja. Maar na een weekje, jongens. Wat ga jij eigenlijk doen, Sjoerd? Goh, ja, ik weet echt niet zo goed. Geen Feyenoord? Nee. Nou ja, ik ga toevallig naar Brussel naar een concert. Van wie? Cat Burns. Wie? Ken jullie dat niet? Cat Burns. Cleopatra vindt dat leuk. Maar ja, jij niet dan? Cat nou ja, Burns? Ook wel hoor. Maar we gaan... Is dat een vrouw of een man? Geval, dat is een vrouw. We gaan een nachtje Brussel alvast pakken. En even rondlopen daar. En dan weer terug. Cat Burns, singer-songwriter. Oh jee. Singer-songwriter. Cat Burns uit Amerika. Catherine Burns, Tempest and Professional. Deze ex-vrachtwagenrijder uit Oklahoma.
Ja. Dus de neef, neef van de bassist van de Stones. Jawel. Cat Burns, ook wel bekend als Katrina Burns Temmison. Is een Brits-Liberiaanse singer-songwriter. Brits-Liberiaans. Ja. Nou, achternicht van Kevin Stateline. Nou, oké. Okay. Dan ga je dus heen. Dan ga je ja. En dan gaat hij naar Brussel. Hij blijft een nacht in Brussel in een van de Ibis Hotel. Ja. Nou nee, in het Urban Yard Hotel. In? Brussel. Samen? Ja. Dus je gaat eerst naar het concert en dan blijf je even hangen in Brussel? Ja, en dan die vrijdag even rond waggelen. Urban Yard Hotel. Dat klinkt gewoon als een hostel waar een beetje met 6 man op een kamer ligt. Nee, je hebt eigen kamertje. Je eigen kamertje. Wel een stapelbed waarschijnlijk. Nee. Gezamenlijke badkamer. Urban living. Ja, dat klinkt al helemaal niet goed. Er zit niet iets van Hilton of Marriott of zo zitten. Dan moet je er mee nemen, Sjoerd. Ja. De test is gewoon, je moet binnenlopen op die kamer en dan moet die tv al aanstaan. En dan moet er opstaan, welkom ja. Mr. Kiezer. Ja. Er staat altijd iets verkeerd. Ja, ja, welkom Mr. Gmond, staat er bij mij altijd. Allemaal snoepjes op dat bed en zo. Ja, en van die rozenblaadjes. Ja, dat had jij een... Urban Yard Hotel. Oh, dat is een Anderlecht. Ja. Eén keer wel even... Nou, dat ziet er best wel oké uit. Ja, ja, zeker. En naast Zuid-Midi, dus we stappen zo die trein uit en dan erop. Rollen we... Nou, hij heeft onze levensles toch ter harte genomen. Nou, het leven is te kort voor slechte hotels. Ja, dit is prima. Het is helemaal geen jeugdherberg waar een Sjoertje zit. Het is wel heel erg... Doet me wel deugd. Urban citizen. Ja, het is heel erg visgraadvloer. Ja, van die zwarte... VT wonen. Amsterdam. Een beetje te. Ik moet gewoon dat tapijt, dat Hilton tapijt op de vloer hebben. Nee, visgraad. Die zoevende liften. Ja, vind ik ook. Dat je binnen no time op de 18e verdieping bent. En zo'n ontbijtzaal zo groot als een parkeergarage. Met allemaal dingen die je toch niet eet. Maar die moeten er wel zijn. En die kok gaat een ei voor je bakken. Dat moet je hebben. Nee, die staat daar zo'n meisje. En die vraagt, gaat hele moeilijke vragen stellen. Hoe je dat ei wil. Ja. En dan krijg je een enorme spraakverwarring. Sunny side tip. Ja, natuurlijk. Gewoon simpel, toch? Ja, natuurlijk. Ik heb een late uitcheck. Dat is prima. Heb je ook nog een late uitcheck? Oh, jezus. Na 12 uur. Maar ja, dat is geen late uitcheck, hè? Late uitcheck is gewoon 4 uur 's middags. Ja, maar normaal moet ik 10 uur eruit. Nee, dat hoeft helemaal niet, joh. Nee, gewoon blijven zitten. Wie gaat je uit die kamer trekken dan? Zijn weer eens lessen. Alsof die schoonmaakster jou uit je kamer trekt. Kijk, de enige die ooit uit de kamer is gezet is Wim Kieft. Dat was toen hij daar in Cadiz uit dat hotel was getrapt. Oh, ja. En toen is hij teruggegaan. Toen zei die man, ik wil jou nooit meer hier zien. Je mag hier nooit meer in. En toen is hij toch de volgende dag is hij teruggeslopen. Want dan had hij op het strand geslapen. Toen is hij teruggeslopen. Ja, en toen is hij daar, was hij zo moe. Toen is hij gewoon in zo'n kamer, die werd schoongemaakt, zo'n rits. Was een deur open, is hij op bed gaan liggen. Maar toen werd hij door de schoonmaakster eruit. Ja, moet je voorstellen, komt binnen en er ligt een man op het bed. Goed, hè? Ja, de winnaar van de gouden schoen. Goed. Ligt op bed, ja. Nee, maar normaal gesproken trekken ze jou echt niet je hotel uit. Over lessen gesproken, daar heb ik dus in hand over gehad met Maurits hier. Ja, waar blijft dat stuk? Ja, ergens volgende week wordt hij... Heb je het wel zelf al gelezen? Ja. Zijn ook foto's gemaakt? Ja. Zonder pater? Nee, die meid hier was toch? In actie. Ze hadden vrouwelijke zonnepaten. Volgens mij duurt veel te lang. Is Dizzy ook goed in beeld? Dat is het belangrijkste natuurlijk. Ja. Maar over die lessen... Dat stuk, ben je tevreden? Of heb je nog aanpassingen moeten doen? Ben je als Louis van Gaal overheen gaan met die rode stift? Nou, niet echt, maar het was ergens een aanhalingstekentje of een woordje. Ja, redactie heb jij je niet mee te bemoeien. Precies. Maar inhoudelijk, was het goed? Nee, was prima, ja. Ja, kon je jezelf erin herkennen? Ja, zeker. Ja, maar het was ook vraag-antwoord, dan herken je wel een paar mensen draai om de oren gegeven. Ja, ons natuurlijk. Nee. Neem ik aan. Nee, ik heb gezegd dat ik van jullie geleerd heb. Ja, en Freek... Geen vadermoord. Dat hebben die ook weer genoemd. Die heb ik even genoemd, ja. Natuurlijk, zijn baas. Wat? Ja, maar dat is... Zo werkt het nou eenmaal. Ja, Sjoerd, de wetten van de jungle, hè, Sjoerd? Ja, zeker. Maar ik heb je NordVPN soms ook nog genoemd in je vraag-antwoord? Ja, heb ik vooral gezegd dat ik voor jullie heb geleerd dat ik iets meer scheid moest hebben aan alles. Dat is wel waar. Final support, het is toch overgekomen, onze levensles. Hoe is dat gekomen, NordVPN? Nee, maar wat heb je dan gezegd? Ik heb heel veel aan Freek te danken. Over jullie gezegd. Ja, nee, maar over Freek ook. Oh, over Freek. Dat Freek altijd zegt van, we've got your back, gewoon. Ga op pad, maak fouten en het komt allemaal goed, wat iedereen ook roept. Oh, nou, dat hebben wij nooit gehoord.
Ga op pad en maak fouten. Ga daar maar heen, niet verkloten. Complete story, invalshoeken, alles. Ja, maar hij bedoelt ermee, ook al krijg je een boze directeur of iemand op je dak. Ja, tuurlijk. VI staat gewoon achter dat je. Goed. Ga gewoon op pad. En, ja, dat, maak was je... wel, dat was wel de kracht van de snor. Ja, zeker. Maak je verhaal gewoon. Ja. Hoe boos ze ook op je waren. Oh, dan steken ze die scheermesjes maar in de reet. Martin, please can you stop that copy from running? Arsenal. Stop that copy from running. Ja, impossible, because it's already in the shops. Zei ik dan. Daar was ik nooit meer welkom. Dan gaan we toch niet naar Arsenal? Oh, ik heb toch scheid aan Arsenal, hoor. Aan die Gunners. Er zijn nog wel meer clubjes in Engeland, hoor. Nou ja, wat gek gezegd gaf dat toch wel een soort opluchting. Ja, natuurlijk. Als je dat even zei. Ja, dat is wel fijn als je het mot hebt met Arsenal, dat de baas je gewoon een beetje dekt. Ja. En dat is wel fijn. Maar dat gevoel maak heb je dus druk, wel. Joh. Maak je niet druk, joh, zei hij. Dus dat kwam een beetje samen. Ja, want shoot. Ja. Ik vind het uitstekend samengevat. Ja, ik ben heel benieuwd naar dat stuk. Ik ook. Ja, dat is dus één gedeelte. En wat is de kop? Sjoerd Keizer, dubbele punt. Ik heb heel anders Martijn geleerd Krabben, van Michel van Egmond. Martijn Krabbenam is mij niet dol. Achter de knoppen bij de topshow. Ja, dat is wel mooi. Dat is een mooie kop. Hoe heet je verslaggever ook alweer, die jongen? Maurits. Maurits, goede kop verzonnen. Ja. Oké, okay, dan moeten we onze vriend in Spanje maar eens even zien te bellen. God, ja. Ja, Mario. Ja, Mario is kritisch, hè? Ik heb nog steeds die reclame niet gezien. Nee, die is volgens mij ook nog niet uit. Oh. Is nu lekker weer in Spanje? Tuurlijk. Ja? Lekker weer in Spanje. Nou, ik zag jou in Girona anders in de regen zitten. Genoeg gelul van de Feyenoord-watcher en de bestseller-auteur. Het is tijd voor iemand die echt kennis van zaken heeft. Ja, hallo met Mario. Hallo Mario. Buenos Mario. Buenos dia. Kom eens staan. Muy bien. Muy bien. En tú? Muy bien también. Jullie ook? Zeker, heerlijk. Niet también, oké. Okay. Ja, nee, het is niet van de straat hoor, die Krabbenam. Nee, die kan je gewoon overal ter wereld neerzetten en dan praat hij even een rondje mee. Een taxi bestellen, een drankje bestellen. En een pizza bestellen. En een pizza bestellen en een hotel boeken. En in alle talen zeggen, ik wil geen vet aan mijn vlees. Ja, en in alle talen heb je ook een bonnetje. Ja. Weet je dat nog, Mario? Dat hoofdje, dat gezichtje wat hij trok toen dat vlees op tafel kwam in Pisa? Ja. Echt zo? Ja, maar ik was wel aan zijn kant, hoor. Ik moet ook geen vet aan mijn vlees. Nee, helemaal niet. Nee. Want Mario on the side even lekker een biefstukje besteld, hè, Mario? Vetvrij toen. Zo. Ja, maar dat is heel raar. Wij hebben een toptrip gehad met hele leuke mensen. En we hebben allemaal hele goede dingen meegemaakt. En een uitstekend eindresultaat wat mij betreft. Alleen culinair zaten we in de hoek waar de klappen vielen. Gek, hè, is dat? Ja, het viel niet mee. Maar dat hadden jullie ook moeten regelen. Maar ja, dat viel me dan weer vies tegen. Want al die restaurants waar ik gegeten had, die waren inmiddels allemaal dood in net. Ja, ja. Nou, dat was waar. Ja. Oh, je kon even Transavia overvliegen. Oh, we staan op de golfbaan. Oh. Ja, nee. Ja. Waarom ook niet? In je korte broek neem ik aan. Korte broek. Jee. Lekker hoor. Lekker hoor. Ja, echt heerlijk, jongen. Ga je op 29, 30? Ja. En nog steeds helemaal sober? Of heb je al een ondeugende verdachte? Nog steeds helemaal sober. Oh, nou, heel knap, Mario. Die gasten worden er gek van omheen. Ja. Even volhouden. Ja. Goed. Ja, je bent weer aan het winnen natuurlijk. Het gaat goed, ja. Maar we moeten nog 2 dagen, hè. Dus... Ja, maar als je eenmaal de vorm te pakken hebt. Als je eenmaal de vorm te pakken hebt. Dan laat ik het niet meer los. Dat was je als speler al. Ja. Consistent. Ja. Dat is waar eenmaal. Hey, toch veel mensen die zeggen: wat is die Mario kritisch? Zeg je op dat Feyenoord? Meen je dat nou? Ja, mensen die zeggen van: ja, Mario is kritisch. Nou, positief kritisch. Dus ja, dat kan ook. Maar goed, het kan niet zo zijn dat ik als analist en een kleine Feyenoord supporter. Gaat zeggen als het niet het beste is van... Zo, maar hier heb ik even wel aanknopingspunten gezien. Heb je wel wat gezien? Nu tegen Twente moet ik zeggen. Ik heb maar 1 helftje kunnen zien. Toen ging ik het vliegtuig in. Ja. Maar dat was oké. Okay. Ik heb er samen wat in teruggezien. Ja, daar zaten goede dingen bij. Maar we moeten ook niet onze ogen sluiten dat ook Twente wel aardig meedeed. Tuurlijk, eerst 20 minuten weggespeeld. En daarna eigenlijk wel controle. Ja, dat vond ik ook. En dat is wel eens positief. Ook in zo'n drukke week wat ze gehad hebben natuurlijk met reizen, met Champions League voetbal. Dat heeft Twente dan in mindere mate dan een Fenerbahçe, vind ik ook een geduchte tegenstander. Dus. Mm-hmm. Nee, dit was een belangrijke overwinning, absoluut.
Ja. Dus dat geeft vertrouwen. Nu even interlandbreken zeker tussen. Ja, kunnen ze lekker trainen op. Maar ja, ik geloof dat er geloof 14 internationals weg zijn. Had 7 man. Had 7 man, daar heb je even mee getraind. En nu is iedereen even op een paar dagen rust. Hè? Ja, lekker toch ook. Trainer even naar huis toe, ook naar zijn gezin. Ja, prima, toch? Prima. Even lekker. Ja, vind ik wel. Even in dat Deense niemandlands tot zichzelf komen. Even hoofdje leegmaken. Hoofd in de letterlijk in de wind natuurlijk, in dat Midjutland. Zalig. Dat komt weer. Daar is het geen 30 graden hoor, in Midjutland nu. Nee, daar niet. Als hij daar hier afslaat, dan gaat die bal in een hoek van 90 graden, denk ik, met al die wind. Er zit er sneeuw op. Ja, dat denk ik wel. Nee. Hier dus, lekker, maar wel even rust nu, toch? Het was wel spannend die week natuurlijk. Hè? 2 keer vriezen en ja. Nou, eens. Is toch ook zo. Dan heeft de Champions League is klaar. Dan de competitie sta je al een straatlengte achter. En daarom was dit een must-win. En dat hebben ze uitstekend gedaan. Dus vol vertrouwen naar Deventer. Naar de Vetkampstraat. Ja, dat wordt ook wel weer, dat wordt gek gezegd ook wel weer een uitdaging, hè? Ja, zover zijn we al. Ja, dan was het altijd wel. Maar, nee, het geeft niet. En hey, laten we de lat op dit moment niet te hoog leggen. Nee. Dan... als ze hem elke keer weer aantikken, is het toch goed. Ja. Maar ook dat wordt inderdaad weer geen walkover, nee. Nee, maar misschien heb je Stengs weer terug, hè? Voor de creativiteit is het wel belangrijk. Zeker weten. Nine One Wang beter al, weer, natuurlijk, met Stengs erbij. Ja, ik denk dat van wel. Ja, toch? Ja, zeker. Nou, dat vind ik toch optimistisch. Vind even genuanceerd. Het beeld dat Mario alleen maar negatief is, dat is toch niet helemaal waar. Nee, kritisch. Niet negatief. Nee, kritisch. Gezond kritisch. Positief kritisch. Ja. Positief kritisch. Dat is het belangrijkste. En ik mag dat toch over die club komen. Tuurlijk. Ja. Als iemand het mag, ben jij het. Zeker weten. Ja, ik wou het zeggen. Zeker weten. Nou, ga even verder met het geld uit de zakken kloppen van die mannen naast je. We gaan er tegenaan. En... ja, ik laat het jullie wel weten wat de uitslag was vandaag. Ja, even zo'n fotootje van jou met zo'n beker, weet je wel. Is goed, zal ik doorsturen. Hey, maar Mario, wat vond je van Almere eigenlijk? Wat vond ik van Almere? Ik kwam er tegen natuurlijk. Ja, nee. Het was natuurlijk een bout van een wedstrijd. Ik had een veel te dun jasje aan van Vestiti de Capo natuurlijk. Wat mooi. Hey, heeft Vestiti Di Capo dan geen dikkere jassen bij Vestiti Di Capo? Nee, of moet je jouw Vestiti Di Capo jasje aandoen? Nee, ik heb ze al besteld. Dus op maat gemaakt toch ook? Het was alles handgemaakt. Okay. We zijn allemaal op maat. Okay. Maar nam je toen geen DeLonghi koffietje om weer een beetje wakker te worden? Dat had hij ook, ja. DeLonghi. DeLonghi. Daarom zegt hij Mario net ook, er komt een Transavia vliegtuig over. Je gelooft nog niet echt dat er een vliegtuig over kwam. Dat is alleen voor de gratis tickets van hem. Hij was van de KLM, precies. Maar ik denk, Transavia vlieg ik over. Dus wie weet dat daar een keertje Nee, joh, zijn vrouw die staat gewoon met een stofzuiger naast de microfoon. Ja, die doet een vliegtuig na. En hij noemt 3 keer Transavia. Ja. Zo is hij. Ja. Mario was echt weer het zonnetje van de perskamer in ieder geval. Ja? Dat wel, hè? Als enige lach op zijn gezicht. De rest allemaal zo bloedzag. Ja, nee, er hangt altijd zo'n bord. Lachen verboden bij al die perskamers. Zo, ze hebben 2 punten, Sjoerd. Ze kunnen het moeilijk te polonaise lopen dan meer. Juist wel. Ik loop hem wel, hoor. Ja. Maar ze hebben wel altijd meer expected goals. Maar dat is wel fijn. Het levert alleen niks op. Dat is het verhaal, ja. Nou, ga jij even verder met je expected hole in one. Is goed, jongens. Oh, hey. Succes, hè. Al het goede. Doei. Ciao. Nou, gooi je eigen jingle er dan maar in, Sjoerd. Als we toch over Almere hebben. Ah, je house op. Skieten. Voor dik en voor die kleine wijfjes. Ja. Skieten. Vind de Volkskrant de onbetrouwbare AC-boden. En dan nu. Doe niet zo raar. Dat is de media. Skieten op de media. Skieten op de media. Je weet helemaal nergens van. Dat is voor mij de allerslechtste trainer die ik heb gehad. Zag je? Jongens. Hij is al klaar. Er komt iemand helemaal uit Australië. Ja. Die is door justitie gestuurd. Ja. En die zit echt niet te wachten op een kwartieranalyse over Almere, hoor. Het is het media jingle, hè? Ellie City. Ja, maar hoe de fuck Ellie cares? City. Niemand. Ik moest dus van Omroep Flevoland zeggen dat het Ellie City is. Ellie. En laat die mensen zich er niet mee bemoeien. Ellie City. Nou, Ellie City. Maar vertel even, waar ben je mee bezig? Want je hebt Ellie City, die bijna van de ranglijst valt. En je hebt ook nog je media rubriek. Ik heb natuurlijk de crisis even verklaard daar in Almere. Heb je dat al gedaan?
Nee, dat is wel gebeurd, ja. Staat het nu online al? Ja, dat stond afgelopen weekend online, ja. Maar Maduro en ritmeester van de kamp, die man met een hockeystick. Ritmeester van de kamp. Die zeggen dat het nog geen crisis is, inderdaad. Ja. En de grootste afwijking in data. Dus ja, maar mag ik jou nou even één tip geven? Beide verhalen. Pakt hij heel goed op, heb ik gehoord in dat interview. Zeker. Niet in deze situatie die trainer aan de lijn aan het woord laten. Dus... Ja. Op een gegeven moment moet je hem interviewen, dat wel. Maar nu... Links laten liggen. Even zelf kijken wat er aan de hand is. Want Maduro gaat natuurlijk met allerlei inderdaad expected goals. En expected goals tegen en expected corners. Ja, gaat hij natuurlijk... Eigenlijk heb ik dat advies wel opgevolgd. Want bij de wedstrijd tegen PEC heb ik vooral zelf beschouwend geschreven. En niet Maduro gesproken. Ja, heel goed. En hou dat vast, zou ik zeggen. Die volgende pot dan wel vraag-antwoord van hoe het met hem is. Jouw klassieke vraag, hoe is het, heb ik toegepast. Hè? Ja? Als eerste vraag. Nou ja, het gaat als mens goed, als trainer niet. Hè? Ja, ik weet het niet. Mag een tandje erbij? Klein tandje erbij. Klein maar die goed. Maar goed, crisis in Almere niet genoeg. Vorig jaar was het toch ook na zoveel wedstrijden dat ze ineens punten gingen pakken. Klopt, ja. Dus maar je geeft hem nog even tijd. Ja, ik vroeg aan hem, van, moet je hem niet als Alex Pastoor helemaal om gaan gooien, net als vorig seizoen. Maar hij wil graag... voortborduren op het voetbal van nu, omdat dus... Want dat levert resultaat op. Nou ja, de cijfers geven aan dat het een keer anders moet. Ik hoorde het helemaal niet. De cijfers geven aan dat het een keer anders moet worden, ja. Ja. Dat kan. Dat kan. Ik ben heel Slot benieuwd. Hield zich ook best wel vaak vast aan die dingen. Als ja, wat voor die nou? Een gelijkspelletje was of... Ja, maar daarom heeft Slot dat altijd overal antwoord op. Ja, die heeft toch nooit 2 punten gehad na 9 wedstrijden? Nee, zo niet. Nee, natuurlijk niet. Maar in verhouding met Feyenoord... Je mag niet te veel over Slot zeggen, hè? Wat wie niet? Ja, van heel veel supporters. Ja. Ja, maar je hebt toch je eigen Slot momentje daar straks nog even? Oh ja? Kwam ze tegen. Dat was eerst heel enthousiast over de podcast, een paar supporters. Wie? Maar dan daarna van die verheerlijking van Slot mogen we wel een keer mee stoppen. Van welke? Finance supporters? Ja, ja, in de rij. Ja, dat bepalen we zelf wel. Maar vervolgens roept de helft dan weer... Nee, je Slot is een held. En, ja, dus natuurlijk. Een grote tweedeling in het... Slot zorgt voor tweedeling achter bij Feyenoord. Ja. Heel die ja. stad is in... De helft wil door en de helft wil nog terug naar Slot. Gewoon totaal, in het hoofd. Ja, daar krijg je 2 kampen. En dat kan helemaal de verkeerde kant op gaan. Ja. Maar Maduro krijgt van jou nog even de tijd. Hij heeft nu de interlandperiode om nog wat in te slijpen. Dan heeft hij geluk, zeg. Ja, hij heeft geen 14 internationals in die wedstrijd. En Sparta uit. Sparta heeft op een of andere manier de kwaliteit om steeds ploegen die in een dip zitten 3 punten te geven in eigen huis. Sparta is goed tegen ploegen die beter zijn dan Sparta. Precies. Dus kunnen zich op instellen. Het zou kunnen dat ze op de counter daar een keer 3 punten en, pakken. Nee, want het is geen counter trainer, Panduro. Hij wil domineren, opbouwen van achteruit. Ja, iedereen wil opbouwen van achteruit. Zelfs steeds hoger. Wil opbouwen van achteruit. Dat zei iemand nog, die sprak ik gisteren bij Oranje. Die zei het verschil met Engeland is, ja, in Nederland gaat elke club, maakt niet uit. Ajax, Feyenoord, PSV of alle promovendus gaan gewoon... Pep Guardiola nadoen. Nee, Pep Guardiola nadoen. Ja. Ik speelde hier tegen Everton de eerste de wedstrijd. Nou, die dachten niet eens aan opbouwen. Nee. Gooide alles de hoek in. Ja. En maar rennen. Ja, ja, dat is het verschil. En terecht ook wel. Zou Nederland ook iets vaker moeten... Heb je nog wel wat staat er boven? Laatste waarschuwing voor Maduro? Of... Dat hij gefrustreerd was. Maar de vorige keer was het de excuses zijn op in Almere. Ja, dat is een waarse waarschuwing. De excuses zijn op bij onzeker Almere. Dat was na PEC. Maar dat was ook echt zo. Ja. Hij zegt alleen, we hebben geen excuses. Maar ja, elke trainer heeft excuses. Dat de ploeg nog niet ingespeeld is. Dat hij nog zijn groep niet bij elkaar heeft. Maar die zijn gewoon op. Dus moet er op punten gepakt worden. Zo is het. Ja, kijk. Nou worden die duimschroeven aangedraaid daar. Ik neem aan dat jij bij die wedstrijd bent, Sparta Almere. Ja, ik zat nog eventjes te loeren naar het schema, maar die is nog niet helemaal ingevuld. Maar ik denk wel dat ik even ga kijken. Dan moet je er bovenop zitten. En qua media, ik heb wel een beetje naar jullie geluisterd. Nou, vertel. Want jullie hadden de vorige aflevering dus over Joep Schreuder. Ja. Ja. En in de tussentijd dat ik dus niet bij die podcast was, heb ik een interview met hem gemaakt. Dat weet ik. Oh, je weet het wel. Dat weet ik. Oh, dus Joep zei tegen mij van... Wist je al toen? Interview met Joep heeft me gebeld. Ja? Gelijk na de podcast. Toen hij in Spanje zat. Toen hij in Spanje zat, ja. En wat heb je toen gedaan, Sjoerd? Feyenoord en... Als een raket is hij het boek gaan lezen. Had Joep hem gestuurd, toch? Ja, hij heeft hem gestuurd. Maar hij zat door wel een mooi klein steekje. Volgens mij heb je niet alles gelezen. Maar in die tussentijd, tussen dat ik hem had benaderd en toen, heb ik gewoon 8 verhalen gelezen of zo. Dus ja, we konden prima gesprek hebben. Maar daarna heb ik hem helemaal uitgelezen. Lekker... Goed boek? Korte zinnetjes. Ja.
Het eerste boek van Joep viel zeker niet tegen. Nee, het is eigenlijk een soort ter plekke 2, zei hij ook. Dus ja? Als je dat beviel, dan zal dit ook wel leuk zijn. Ja, en met het interview met Joep, had je dat dingen? Mooi toch? Je moet er zijn, je moet een sportjournalist eigenlijk roken. Want op die plekjes hoor je natuurlijk alles. Dat soort verhalen. Maar ook, ja, en... ook dus nog steeds dezelfde boodschap, je moet er zijn. Nou, dus, boos dus, op de NOS nog? Ook. Nee, is niet nee? boos op de NOS. Nee, eigenlijk zijn altijd alle medewerkers van de NOS altijd een beetje boos en ontevreden over de NOS, is mijn ervaring. Ja, gek is dat en op eigenlijk. Elkaar ook. En op elkaar, ja. Het is altijd is een beetje een wespennestje. Ja. Ja. Een jungletje. Dat zeiden ze vroeger van VI ook, trouwens, voordat ik er werkte. Maar dat heb ik nooit gemerkt. Nooit, man. Nee. Wij hebben nooit boos of jaloers op collega's nee, of zo. Nee. Dat is zo'n rubriekje die voor Freek gemaakt werd op de mediapagina van... wat vind je van VI en hoe zou je de sfeer omschrijven? En iedereen zegt hetzelfde bij VI. Hè? Een soort kantine waar je naar binnen loopt. Kleedkamer, voetbalkleedkamer. Nou, onder Derksen niet. Dat vond ik geen kantine. Dat was wel echt ongezellig. Politbureau. Verzekeringskantoor. Nah. Ja, zwijgende mannetjes achter computers. Ja, door de weeks. Ja, door de weeks. Maar ja. Maandag niet. Nee, maandag wij er niet. Waren niet. Nee, dan was het niet. Lachen. Ja. Het is wat uitbundiger geworden, denk ik. Dat denk was het ook, lachen. Ja. Nee, het is niet zo uitbundig als onder de snor. Dat is het nooit meer geweest. Ja, toen kende ik alleen de maandagen trouwens. Hè. Dat was totale gekkigheid natuurlijk. Ja. Kon je erbij zitten, al die verhalen en zo. Ja. Dat was echt goud, joh. Ja, ik voel me wel thuis in die vriendenclub. Ja, ja natuurlijk voel jij je thuis bij... Nou, het is ook, de sfeer is ook helemaal niet slecht. Het is niet meer zo dat die snor ging zitten en dan allemaal verhalen ging vertellen van wat hij allemaal had uitgesproken vroeger. Nee, dat doet hij nou zou op tv. Zou ik eigenlijk nou moeten doen. Ja, maar, dat zou jij moeten doen, maar dat doe jij nou in de podcast. Nou, wel een beetje gecensureerd, maar beetje, tipje van de sluier ligt je af en toe op. Zeker. Joep Schreuder had gewoon een paar mooie verhalen uit zijn boek. Dus dat is en wel dat staat er deze week in. Ja, het is natuurlijk woensdag, VI-dag. Ja, ja het is staat in de VI en dan komt het later volgens mij... Ik zou zeggen rennen naar die brievenbus. Ja, VI-pro, als hij op de mat valt. Hè? Ja, en Henk Evenblij heeft ook een boek geschreven. Zeker, ik heb de persbericht ontvangen. Vrijdag is de presentatie, jongens. Obiku, Obiku moet erin. Willem of zo. Ja. Willem Obiku moet erin, ja. Ga je heen wel? Ja, natuurlijk. Waar doet hij het? Ik heb het voorwoord geschreven. Ja, dus, nee, waar doet hij het? Wat doet hij het? Ja, uiteraard. In die tent waar ja, naast het AZ-stadion. Of het trainingscomplex van AZ. Moet je even heen, denk ik. Dat is leuk voor de vrijdag. Vrijdagmiddag. Ja, dan ben ik dus in Brussel. Ja, ja, daar heb je het al. Maar ik wil wel heel graag met hem op jullie advies gaan zitten. Dan ga je even veel succes. Ga je 1-1 met Henk even. Ik zou zeggen, veel succes. Neem 3 flessen witte wijn mee. Een lakmoesproef. Dat staccato taaltje van Henk. Moet je toch, die taal moet je wel spreken om er een chocola van te maken. Kan ik generatie niet... Z ontmoet Henk Evenblij. Schitterend. Kan ik niet letterlijk het een kan beetje kan ik opschrijven? Daar niet bij zijn? Ja, heel graag. Dan moet denk ik gewoon... Een soort mediator? Nou, een soort observator meer van tussen de generaties. Het ministerie van Volksgezondheid moet erbij zijn, denk ik. Dat is move to product. Om te kijken hoe dat nou gaat, die verschillende generaties in... Van een artikel maken. Ja. Dat hij zegt, nou Henk, ik heb je nou een half uur gesproken. Ik vind jij wel een hele leuke guy. Wat zou Henk dan zeggen? Nee, dat weet ik niet. Ja, ik vind echt chill, man. Ja, relaxed, ben je wel chill, Henk? Relaxe gast ben je trouwens. Je hebt een goede drip, Henk. Ja. Dat is wel... Dat zou wel iets heel origineels kunnen opleveren. Om een brug te slaan tussen die verschillende generaties. En jij luistert naar een podcast met zo'n taaltje, toch? Nou, ik was toevallig weer in de... In de shuffle mode? In de shuffle mode. Toen kwam ik bij Borrelpraat uit. Oh ja, dat is heel populair, hè? Ja, twee van die, ik denk ook millennials. Zijn dat millennials, joh? Ik ken het niet, maar ik hoor wel vaker dat ik een oude ziel ben. Maar ik zal even kijken wie het... Die praten dan verhalen uit de kroeg. Ik vond het... ik wou zeggen... Als dit nou de verhalen tegenwoordig uit de kroeg zijn, dan is niet alles beter. Oh, ja. Is niet vroeger alles beter, maar dat wel. Thijs Boermans en Niels Oosthoek, ja. Ja. En die zitten gewoon een beetje te lullen. Net als wij. Daar heb ik zo'n hekel aan, van die mensen die gewoon maar wat lullen. Echt langer dan 40 minuten ook, ja. Ja, en dan een beetje. Maar ook, die hebben dan ook een beetje dat turbotaaltje van een leuke guy. En, echt, ja. En kan je het wel volgen? Ik kan het wel volgen, ja. Een skeer, weet je wel. Ik heb natuurlijk een dochter van 10. Ja. Dus daardoor blijf ik een beetje up-to-date, hè? Ik luister dan nou naar die podcast van Thomas van Luijn, heet die zo, ja. Geschiedenis Insight. Die is ook een populaire podcast. Ja? Hij is sowieso wel grappig. Ja, maar zeker. Die columns zijn ook goed van over geschiedenis. Ja. Nou, leuk. Behandelen ze ook wel wat voor jou. Lievelingsvak vroeger op school. Ja. Oh, shit. Nu gaat het over Erik Haalsolf Roelsema, de soldaat van Oranje. Die komt er niet zo goed af. Nee, waarom niet? Nee, nou, dan moet je maar luisteren.
Oh, dat, is toch gewoon een oorlogsheld, of niet? Jawel, maar er is ook wel het een en ander op aan te merken. Vooral na de oorlog. Goed, maar dat schrijver, in deel 2. Ja, dat zal best wel. Grote schrijver heeft de pen verneukt. Wat? Grote schrijver heeft de pen verneukt. Ja, tegelijkertijd besef ik dat het heel veel geld waard gaat zijn natuurlijk. Dat jij dit gesloopt hebt. Ja, maar ik bedoel, je hebt toch gewoon een held geweest in de oorlog? Ja. Ik krijg niet eens een brug naar zich vernoemd in Amsterdam. Nee, ik las het, ja. Dat wordt toch steeds gekker. Ja. Ja, maar misschien heeft dat te maken met wat hij na de oorlog heeft gedaan. Want ik ben daar heel benieuwd naar die tweede aflevering. Die jongen is daar heel fel op. Die noemt hem een crimineel en zo. Oh. Ja, hij doet het dus samen met een historicus. Ik durf wel wat te zeggen, die jongen. Oh ja, ik ben heel benieuwd. Ze hebben ook een hele kritisch over Bernard gemaakt. We zijn allemaal niet zonder zonde, maar nee. Als je toch in de oorlog een beetje... Dan moet je dat dan niet scheiden, vind je? Of moet je dan tuurlijk. Ook daarna... Dan moet je gewoon op zijn bepalen voor wat het is. Ja, met de goede intenties. Ze leven. Als je zo naar de geschiedenis kijkt, dan valt er over Nelson Mandela natuurlijk ook wel wat te zeggen. Ja, is ook zo. Kennen jullie de podcast van Rossum ook, Maarten van Rossum? Ja, dat luister ik ook wel eens. Die murmelt zo heerlijk een uur weg. En die gozer zegt om het kwartier zegt hij een woord. En dan gaat hij weer verder. Ja. Dat is echt geweldig. Dus maar goed, ik moet eerlijk zeggen, tijd vloog wel met Borrelpraat. Ja? Oh, nou, ik zou ook eens een keer luisteren. Maar je bent er niets van opgestoken verder. Het heeft gewoon lekker heel slecht allemaal. Nee, niks mee opgeschoten. Maar ja, wel leuk om te zien hoe die nieuwe generatie zich een beetje in de kroeg verhoudt. Ja. Maar deed je helemaal niet denken aan dat jij daar met een stel kaarten op een barkruk zat vastgeplakt. Dat was een hele andere wereld. Dat was net even een andere tijd. Mocht je nog wat meer misschien in de kroeg. Maar als we die verhalen gaan ophalen... Nee, dat gaan we helemaal niet doen. Gaan we ook helemaal niet doen. Nee. Maar het is nu wel, dus ik vertel het ook aan jou, dat het een trend is om dan Gen Z-taal door, nou niet een boomer, maar een oude iemand te laten uitspreken. Ja. En Ruud van Os heeft dat ook gedaan. Ja, en Jeroen Pauw ook, Pauw, zag ik. Ja. Maar ja, als je dat dus niet weet, wat de achterliggende gedachte is, dan ga je dat dus serieus nemen en dan denk je, die man is niet goed bij zijn hoofd. Nee. Ook een luisteraar trouwens. Maar dat jij was weer in restaurant Thailand, hè? Over Ruud van Os gesprek. Dan krijg je dat allemaal wel door, hoor. Waar jij je buikje vol zit te eten. Dan krijg ik allemaal van die meldingen uit heel Rotterdam. Daar zit hij weer, hoor. Rob zit jou gewoon te appen natuurlijk. Ja, met fotobewijs erbij. Dan zitten ze weer, hoor. Ja, nee, top. Met de eeuwige schaduw Mikkel Schouka en met Ruud van Os. Zeker. Maar hij gaat ook wel eens alleen, hoor. Ga je ook wel stiekem alleen? Binnenkort ga ik wel helemaal alleen. Naar Robbie. Ja, tuurlijk. Ja, dat is toch het mooiste wat dan zet hij die enorme zeepbaars, maakt hij weer helemaal klaar. Ja. Heerlijk. Maar goed, als ik tegen mijn dochter bijvoorbeeld expres zeg, ga ik die taal natuurlijk ook wel eens praten, weet je wel. Ze vind je wel scare, hoor, Pip. Dan wordt ze helemaal gek. Ja, maar doe normaal! Ja, maar waarschijnlijk zit je er ook net naast. Wat zeg je nou? Je denkt dat je het juiste zegt, maar waarschijnlijk zeg je het net op het verkeerde... En dan zeg ik van, kan ik toch wel zeggen, als we in de auto bij de hockey zitten en die meiden zitten achterin... Ja, schaamt zich dood. Nee, dat was totaal, dan moet je eigenlijk gewoon je mond houden en rijden, hè? Dat komt het eigenlijk op neer. Ja, je moet net doen, je moet onzichtbaar zijn. Ja. Net doen of je er niet bent, alsof je elkaar niet kent. Ik ben toch een hele hippe vader, zeg ik dan. Nee, dat heb ik een totaal... Ja, dat is ook een fout. Dat is een misvatting. Alles is eigenlijk fout. Hoe ik daar nou bij kom. Nee. Ja. Stukje ervan laten horen? Of wat? Zou ik het in de show notes zetten? Hoe dat klinkt? Doe maar lekker in die show notes inderdaad. Okay. Hoe wat klinkt? Ik wil Ruud van Os even laten horen. Oh, dat doen we in de show notes. Show notes. Dat is toch bovenaan bij het linkje? Zo? Ja. Bij Spotify en zo. Ja. Dus die fase zijn we nu ook aanbeland. Maar ze hebben wel een nieuwe Feyenoord tenue. Ja? Een nieuwe Feyenoord shirt, dat groen-witte. En welke naam staat erachterop? Ja, dit keer geen naam. En Mbapip. Gewoon de eigen naam. Nee, geen naam. Geen naam. Want ik had hem stiekem voor de besteld als cadeautje. Ah, leuk. En dus geen naam dit keer. En wie is haar favoriete speler? Hartman. Oh ja, tuurlijk, ja. Ventjes zat, hè? Ja, maar ook maar omdat ik had er een keer meegenomen naar Benfica, toch? Die bij de oefenwedstrijd toen. En toen combineerde ik het. Zeg, jij even bij de trap blijven, ga ik eventjes iemand de persconferentie van Arne Slot even meepakken. Dus hij stond beneden aan die trap en die keek zo een beetje door het raam naar beneden. En toen kwam die Hartman de trap af. Die had denk ik net persconferentie gegeven of zo, ik weet het niet eens meer. En die liep op haar af en dan gaf haar zo een hand van, helemaal om, hè, fan. Ja, tuurlijk. Zo gaat zo snel, zo makkelijk gaat dat. Ja, maar dat is toch ook heel logisch. Zeker. Als je idool opeens uit zichzelf een handje komt geven. Heb je dat ook zo bij Dick gedaan toen? Bij Dick? Ja, ook zo aan de hand dat Dick ineens fan van jou was. Heb je dat ook zo gedaan? Dick advocaat? Nee, Dick die vorige week zat. Oh, die Dick. Jouw fan Dick. Oh, die Dick. Nee. Ik weet niet meer. Kijk, dat heb ik de vorige keer niet bijgezet. Maar hij schrijft ook ook stukjes voor de plaatselijke krant of zo. Dus daarom, zo heb ik hem een keer ontmoet bij Wageningen. Voor de Rankin Review. Voor de Rankin Post. Ja, Rankin Post. De Rankin Sentinel. Ja.
Ja. Nou, leuk toch? Ja. Zoveel mogelijk. Iedereen moet gewoon maar gewoon een stukje schrijven. Als je het leuk vindt. Tuurlijk. Waarom niet? En dan blijft dat vak een beetje in leven. Nou, inderdaad, ja. Al met de AI wat eraan komt en zo. Ja. Hè? Daarom. Als je die boeken van mij door dat... iets van 20 boeken of zo. Als je die in zo, door zo'n machine... Het zijn allemaal hetzelfde stijl. Een beetje gooi je in die machine. Ja. Je doet de juiste zoekterm. Je bent klaar. Je zegt erbij, je leest het met een glimlach. En je dan, leest het met een glimlach. Ja. Plus voetbal. En huppatee, ja. Druk op zo'n groene knop. Huppatee. Jij gaat op het terras zitten. En dan moet je thuis. Nou moet AI het nog even voorlezen. Dat is de volgende stap. Dan ben je helemaal klaar. Dat zou wel lekker zijn. Godzijdank ben ik klaar. Ik ben nou uitgelezen. Ik moet alleen nog de... Hoe hebben ze ook weer een term voor? Ik weet niet meer hoe dat heet. Ja. De versprekingen en zo. Want ik moet dus iemand er terug gaan zitten luisteren. Je hebt twee keer erbij. Gedaan. Toch? Ja, tuurlijk joh. Zo. Ja, één keer moest ik het opnieuw doen. Ja. Godsamme zeg. En dan de volgende stap is AI naar Goedemorgen Nederland. Ja, dan is dat zou wat mij betreft de eerste gered. Stap zijn. Hologram van... kan je komen? Nee, ik stuur mijn hologram wel. Ja. Zo'n bordkartonnen ding. Floep! Ja. Ja, daar ben je dan opeens. Ja. Ja, mooi. Oké, jongens. Nou ja, ik maak me op voor de Budapest München. Ik maak me op voor de Tim Tam. Ja. Tim Tam. Ziet daar nog uit. Australische Tim Tam. Lekker, hè? Ziet er wel leuk. Lekker uit. Echt zeker, ja. Tim-tams. Made with irresistible real chocolate. Elf biscuits. Er van Arnold's. There's no substitute. Doet me dan toch weer aan Mark Wotter denken. Mark Wotter? Ja. Is de chocolate? Ja. En zo is de cirkel rond, zou Louis zeggen. Zeker weten, ja. Moeten we nog iets mededelen? Louis in zijn huis te koop staan, hè? Oh ja? Ja, in Noord, dat is al een tijdje, volgens mij. Want je kan je ook binnenkijken. Ja. Op Funda. Ja, kan je Funda binnenkijken. Al die foto's van Louis aan de muur. Al die foto's van zichzelf. Een soort Louis van Gaal museum. Ja. Te koop. Louis van Gaal museum. Inclusief Louis van Gaal schilderijen. Dat zijn toch een hoop mensen, hè, in die voetballerij. Die wakker worden met en dan de oogjes open doen. En de beeldenis van zichzelf zien. Dat is niet alleen Michael Biku die dat heeft. Dat hebben het merendeel heeft dat. Ik heb dat echt niet. Ik heb niet eens één foto van mezelf thuis hangen. Nee, maar ja, wat moet je van foto van jou op je stoeltje op de perstribune? In het theater met de podcast bijvoorbeeld. Ja. Theater? Ja. Zijn daar nog foto's van dan? Ja, wel. Die zijn er wel. Er zijn een paar van die millennial vrienden van hem die zaten daar toch toen in de doelen. Die zullen toch wel een fotootje hebben gemaakt. Daarom. Dat is mooi van aan de muur toch? Dat waren de ultras. De ultras van de Dik voor elkaar podcast. Zeker. Of en alle foto's met mascottes die zou ik wel graag aan de muur willen. Langpiske er al. Nee. Ik wil dat brugje inderdaad al maken van, is de afsluiter Priske believer? Want vorige podcast belde je hem met, toen vroeg ik, is het altijd als kom op, Feyenoord van Twente wint? En toen zeiden jullie, misschien als die van Twente wint. Ja, maar dan had het wel... We gaan de lat toch nog even wat hoger leggen. Mario zegt, we moeten de lat niet te hoog leggen. Ik denk, ik zal hem niet uit zijn concentratie halen daar, maar we gaan natuurlijk wel de lat hoog leggen. Kijk, nu, go ahead. Programmaatje er voorbij pakken. Ja, dat ben ik echt, eigenlijk wel. Dat is wel echt een heel leuk programma. Wat is nou de lat? De tweede plek? De derde plek? Tweede plek. Ja, de eerste plek kun je toch vergeten? Ja. Nee, nou ja, ik vond PSV wel niet. Sparta was gewoon beter dan PSV. Ja. Redelijk frustrerend dat het dan weer. Toch weer goed komt. Weer beter. Ja. Als spelen ze met 9 man winnen. Peter Bos weer voor ongelijk doen, hè? Hebben we het nog eventjes kwartier over gehad in Rotje Eredivisie? Maar wel terecht. Had je dat nog losgeknipt of zo? In de week van de scheidsrechter. Ja, maar ik heb helemaal geen boze PSV'ers gehad. Nee, ik heb maar de gehele stelling. Maar niet op Twitter, dat scheelt. Vertel eens even het programma van onze rood-witte helmen. Nou, te beginnen Go Ahead Eagles uit, zaterdag, 9 uur, 19 oktober. Ga je dan weer bij die Indo eten? Waar wij toen zaten? Ja? Nee, de zaterdag, joh. Oh ja, oké. Okay, ja. Dan Benfica uit, Champions League. Utrecht uit, 27 oktober. Ja. Feyenoord Ajax, 30 oktober. Hmm. Dan Feyenoord AZ, 2 november. En 6 november Feyenoord RB Red Bull Salzburg. Pepijn Leinders en zijn crazy boys. Die alles verliest met 4-0. Nou, opeens hè. Ja. 4-0 verloren, 5-0 verloren. Wat daar nou aan de hand is. Maar zou de grote schrijver in dit... prachtige speelschema, één wedstrijdje hebben dat hij naar de Kuip gaat. Misschien dat hij genegen is om naar de klassieker te komen om 30 oktober. Ja. Ik hè? Ja, daar ga ik wel heen. Om 6 uur. Is wel mijn voornemen. De middagwedstrijd. Wanneer? Om 6 uur? Zes uur. Waarom? De afsluitcadeautje van Abu. Van de mooiste, beste burgemeester. De beste burgemeester alle tijden van het heelal. Die heeft dan deze wedstrijd even om 6 uur gezet nog. Zou burgemeester Carola dat nog even om kunnen draaien? Ik weet het niet. Het is wel begonnen. Ja, het is begonnen als het dartel door het stadhuis, hoor ik, hè? Ja.
Bij iedereen op bezoek, binnenvallen. Al die ambtenaren zijn helemaal voorbij zitten. Want die moesten natuurlijk altijd op audiëntie komen bij de zonnekoning. Die moesten altijd 1 meter afstand betrachten. En dan kloppen en dan binnenkomen. Ja. Die kwamen letterlijk, moesten die zich... Het is een beetje slot opvolgen, zoals Prieske. Nou, andersom, want nu, Carola dartelt door het stadhuis. En schuift aan bij ambtenaren. Rookt gezellig een sigaretje mee en zo. En? Een hele andere sfeer in het stadhuis. Carola houdt van voetbal. Dus ja, dat is ook, dat is ook is goed te laat om deze wedstrijd nog... Ja, maar goed, ze heeft affiniteit met voetbal. Het is te laat om deze wedstrijd nog om te draaien, denk ik. Maar ja. Als Feyenoord dan slim is, even bij Carola langs. Even Carola een seizoenkaart geven. Ja. Even nou klaar met dat Sparta gedoe. Even serieus. Zal Prieske dat kunnen, denk je? Vanaf Prieske naar het huis sturen? Dat zou hij wel kunnen, ja. En dan even met Carola even inpakken. Ja? For sure. Keep the structure in the city. Dat soort dingen. Wat zegt hij nou? Keep the structure in the city. Dat zal hij zeggen. Dat zal hij zeggen, ja. Dat denk ik. Full power. Full power. Ja. Yeah. It's a little bit better. Can be a little bit better, ja. Yeah. We have to work hard. The boys. Ja. Dat, Carola dat. Knikken. Carola, die knikt wel vriendelijk zo. Die denkt, ja, loop maar raak. Ja. Zoiets. Maar goed, het is wel, je merkt dus wel al een losse sfeer. Dus je bent een Carola believer, ben jij? Als ik die stukken zo lees. Ja? Ja. Dus kijk, het is voor Carola ook niet makkelijk om de slot onder de burgemeesters op te volgen natuurlijk. Hè? Hey, dat bedoelde ik, ja. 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 Prieske ging ook met iedereen een praatje maken. Hè? Dat vond ze ook allemaal gezellig bij Feyenoord. Maar ja. Maar wie ging hij dan een praatje maken? Met heel het bedrijf. Ging hij even iedereen een hand geven? Ja, ik deed wel... Weet je dat wel, ja. Ja. Dat deed hij wel. Maar misschien wel, of je wil niks over Abu Talib zeggen natuurlijk. Nou ja, dat ga je altijd uit de weg. Hij heeft een heel bescheiden feestje gehad, wat 1 miljoen heeft gekost. Dus het is nou klaar. We wat fijn dat we rechtsback van kunnen kopen. Precies, ja. Dat je van alles... Had je eigen waterkanon kunnen kopen voor bij de Kuip. Had je me niet elke keer het Duitsland hoeven laten komen. Ja, of zal Carola dat nou ook afschaffen? En dan het Abu Talib waterkanon noemen. Ja. Bij de Kuip, dat gewoon zijn eigen... Ja. Was hij dol op, hè? Dat waterkanon. Dol op dat waterkanon, vond hij. Hij vond het echt een teleurstelling als hij hem niet gelijk kon inzetten. Zou hij dan stiekem... En hij stond niet op de sproeistand, hè? Zoals op de A12 staat hij altijd voor de millennials. Op de douchestand. En Gen Z staat hij op de douchestand. Ja, douchestand. Want anders is het te hard. Dan gaat Gerard weg. Dan gaan ze al huilend zich beklagen bij een of andere pound nieuwsverslaggever. Ja. Maar in de Kuip stond hij gewoon op maximum. Full power. Mensen gaan power. Full power. Die gewoon wegliepen uit het stadion. Gewoon hop, meteen het kanon op hun kruis. Had hij niet voor niks uit de Gelsenkirchen laten rijden, dat ding. Natuurlijk, hebben we voor niks. Vol erop. Gewoon gezinnen overgeblazen. Hele gezinnen. Dat vinden ze natuurlijk het mooiste. En zelf vind ik misschien ook nog wel heel stiekem s'avonds als er niemand kijkt, even erin. Hè? Ja, tuurlijk. Dat denk ik wel, ja. Dus het tuinwater geven. Tuinwater geven, ja. Jezus. Ja, jongens, maar we hebben nu burgemeester Carola. Ja. Ja, nou, ik merk al, jij bent al een beetje in de ban van burgemeester Carola. Misschien omdat je zo opgelucht bent dat Abu eindelijk vertrokken is. Maar ik moet het allemaal nog even een beetje aankijken. Toch? Carola. Alleen maar lopen klagen over burgemeester. Ja, maar dat wil niet automatisch zeggen. Een opvolger. Ja, maar dat wil niet automatisch zeggen dat die opvolger beter is. Nee, dat hebben we ook in het voetbal gezien natuurlijk. Precies. Maar in dit geval weet ik het. Is het al snel beter, wou je zeggen? Jawel. Nee. Oh. Gewoon direct je populair maken in gesprek gaan voor uitsupporters. Dan heb je het natuurlijk helemaal gemaakt. Nou, als zij gewoon een keer met Amsterdam. Wat denk je dan, Sjoerd? Dat gaat toch gewoon nooit gebeuren? Burgemeester Carola is natuurlijk ook niet op de achterhoofd gevallen. Nee. Burgemeester Carola, dat klinkt wel gezellig. Ja, toch? Hey jongens, hier burgemeester Carola. Ja. Drankje, sigaretje. Ja. Sigaretje ook, zei? Doet ze op het stadhuis, ja. Oh, dat, begrijp ik het. Dat verklaart alles. Nee, maar dat een rokers onder elkaar. Jij bent de Ernst Happel van de sportjournalisten. Nee, jij deelt de mensheid ook in rokers en niet-rokers in. Dat is Joep Schreuder, hè? Ja, maar Joep Schreuder is ook een vriend van jou, omdat jullie altijd zo gezellig met z'n tweeën zwijgend aan te roken. Nee, dat is helemaal niet zo. Jawel. En met de Smoking Man was je dol op. Ik zie een... Ja, Smoking Man was ik dol op, ja. De Smoking Man is echt jouw vriend, hè? Maar die zei dat. Gebeurt er nou? Wat is dit? Geen idee. Wat hier omgeroepen? Nee, ik weet het niet. Ik weet het ook niet. Zullen we er eens een keer langs... Zeker hebben iemand opschieten. Die man moet ook terug naar Australië, hè? Australische inlichtingendiensten. Dit duurt langer dan die terugvlucht. Deze podcast. Ja, en ik heb straks het handbaltoernooi van mijn dochter waar ik leiding aan moet geven. Ook leiding? Als een soort Arne. Als
Echt waar? Ja, ik ben want als coach. Als coach. Handbal. Hockey ja. En handbal. Alle ballen op pip. Schoolhandbaltoernooi. Oh, school. Schoolhandbaltoernooi. Ja. Nou, daar zullen we dan volgende keer graag een verslag van krijgen. Dan gaan we natuurlijk even goed neerzetten, weet je wel. Even die topsportmentaliteit erin gooien bij die kinderen. Structure full power. Ja, natuurlijk. Ja. Structure en full power tegen die andere scholen in mijn sluis. Er komen nou mensen uit Nieuw-Zeeland binnen waarschijnlijk om ons... dus het wordt nu echt tijd om er een eind aan te breien, jongens. Want we moeten die andere onzin nog opnemen, neem ik aan. Ik weet niet, moeten we VE Pro doen? Ja, zoals Kevin zingt. En voor VE Pro. En ook nog even VE Pro. Oké, nou volgende week moeten we even zien wat we doen. Ben ik dinsdag terug? Ik weet niet. Nee, dan vlieg ik terug dinsdag. Ja, dan moeten we weer een andere dag. Ja, help die mensen. Ja, dat... Alle structure is helemaal verdwenen. Ja, we hebben dus een trainer die hamert op structure en wij gooien alles om bij die mensen. Ja, dan moet je bij de UEFA zijn, hè? Die met die crazy voetbalkalender. Wilfried de Jong luistert altijd als hij terugrijdt van het Oog op Morgen naar ons en dan blijft in zijn straat staan om het af te luisteren soms. Ja. Vind ik een schitterend beeld dat mijn vriend dat doet. Ja, en dan... Maar dat is op dinsdag. Maar op woensdag, ja, dan gaat hij dat natuurlijk niet doen. Dus alles loopt nu in de soep. Maar weet hij dat je ook buiten je auto kan luisteren? Dat weet hij, maar ja, hij sommige is zo, mensen houden van is aan de radio van, gekluisterd. Ja, tuurlijk. Nou. Oké, nou jongens, tot volgende week. Je hoort van Skeeter Sjoerd op de social media kanalen wel. Hou de kanalen in de gaten. Ook voor alle filmpjes. Ja. Gerry Eikhoff denk ik wel even boven halen. Zeker. He? Maar wat denk je de woensdag of de donderdag? Ja, denk ik Sjoerd. Horen we wel, houden we spannend. Horen we wel. Tot dan. Doei.